Ja. En goedenavond, goedenavond. Olof, mijn arme schapen, die zijt in grote nood. Uw herder zal niet slapen, al zijt gij u nu verstrooid. Tot God wilt u begeven, zijn heilzaam woord neemt aan. Als vrome christen leven, het zal hier haast zijn gedaan. Ik heb eigenlijk geen idee wat ik precies aan het doen was. Maar ik ben bang dat jullie het wel weten, toch? Zeker? Ja, wat was het? Mooi gedicht, ja, precies, ja. Mooi gedicht. En dat was namelijk de 14e strofe van het Wilhelmus, ja. Ik ging ervan uit dat... Ja, dat dachten jullie wel, hè? Ja, inderdaad, ja. En zal ik ook de 15e voorlezen? En even kijken, voor God wil ik u beleiden en zijn er grote macht, doordat ik degene tijden den koning heb veracht. Nou, het gaat eventjes door. Maar ja, jullie zijn gekomen natuurlijk op de presentatie van dit boek. Vandaar dat ik dacht, jullie weten vast de 14e strofe ook uit je hoofd. Waartoe is Nederland op aarde? Het is geschreven door Gabriel van der Brink. Hij heeft redactie gedaan, maar met 17 andere mensen. Sommige grote stukken, andere wat kleinere stukken. Maar met 17, 18 andere mensen hebben ze dit boek geschreven. En vanavond is de presentatie van het boek. En hoe heet dat? Een aantal van die mensen is vanavond hier aanwezig. En we gaan het over de Nederlandse identiteit hebben. Wat is dat precies? En als dat niet precies kan, wat is het dan ongeveer? En als het nog meer niet kan, dan ja, wat is het dan niet? Dus we gaan een beetje echt moeilijk doen over de Nederlandse identiteit. En ook Nederlandse identiteit in verhouding tot de Europese identiteit. Dat is het laatste gedeelte. En het hart van de avond wordt gevormd door een panelgesprek. Straks pakken we het over 20 minuten hier met 3 mensen. En daarvoor hebben we een presentatie van Gabriel van der Brink zelf. En na het panelgesprek eindigen we met een gesprek met Ad Verbrugge over dat punt van Europese identiteit en verhouding tot Nederland. En dat zijn een beetje, als het goed is, dan zijn we rond 9:45 klaar. En dan kunnen we echt met elkaar gaan praten. Nou, wat ik eigenlijk vond, weet je wel, zo gaat het meestal hier. En daarover gesproken, we hebben daar voor de laatkomers een kaart. Kaart van Nederland en een kaart van de wereld. Ik ga eventjes voordoen waarom wij dat hebben daar neergezet, namelijk om het volgende. We willen gaan kijken wat voor volk wij hier hebben. Je gaat met je blauwe... Ja, Sjoerd, zou je het alsjeblieft hier naartoe willen schuiven? Dankjewel. Hier in het licht, ja. Met de blauwe stift moet je aangeven waar je geboren bent. En met de rode stift waar je je verbonden tot of mee voelt. Nou, het eerste punt is waarschijnlijk 1. 1 stip. Bij die tweede met de rode stip kan je misschien meerdere plekken aangeven waar je je mee verbonden voelt. Heb ik het duidelijk gezegd? Dus ik ga het nu voor mezelf even aangeven. Even kijken. Ik ga even met blauw ga ik naar Iran. En ik zie dat er al 2 stipjes bij Iran staan. Even kijken. Dit is Iran. Dan worden het 3. En met de rode ga ik aangeven waar ik me toe verbonden voel. En nu val ik topografisch door de mand. Ja, ik heb nooit op een AZC gezeten als vluchteling. En een van de voordelen van al dat gedoe met AZC's is dat je het hele land leert kennen. Ja, iedereen vindt het heel negatief, maar het heeft ook educatieve voordelen, die ellende. Even kijken, waar ligt Amsterdam? Ik denk hier, ik zie heel veel stipjes hier, oké. Okay. Hier, Amsterdam. Iemand begon te glimlachen. Het is toch een beetje Amsterdam hier, hè? Ja, oké. Okay. En ik voel me ook heel erg verbonden met de westkust van Amerika, moet ik zeggen, vooral. En met Iran. En nu vanwege de liefde ook Israël. Maar ja, Israël, probeer dat nou te vinden op zo'n kaart. Nou, laten we zeggen hier misschien. Ja, nee, ja, oké. Okay. Ja, is goed, ja? Oké, okay, ja, dank. Oh ja, Peter is onze huistopograaf. Dus mensen die denken, ja, Den Bosch, waar ligt het? Dan komt Peter om de hoek kijken. Straks... Ja, volledig wetenschappelijk. En ja, helemaal wetenschappelijk. En straks is er een moment dat jullie dus mensen die het nog niet hebben opgegeven of het niet aangegeven, die komen naar voren en die gaan het op die manier opgeven. En dan krijgen we letterlijk en figuurlijk een kaart van de zaal. Ja, dat was het volgens mij wat mij voelde. Wie heeft zich nog meer tot westkust van Amerika verbonden gevoeld? Halle, jij? Ja.
Ja, wat toevallig. Ja, de twee Iraniërs die zich tot de westkust van Amerika verbonden voelen. Had je nog meer stipjes eigenlijk, rood? Ja, waar? Dordrecht? Ja. Oh, vandaar. Dat zegt heel veel, ja. Oké, dat zijn de spelregels een beetje voor straks. Nu is het moment aangekomen om de veroorzaker van de avond naar voren te roepen. En die gaat iets vertellen, een beetje in grote lijnen, pakken met in 15 minuten over zijn boek. En het is Gabriel van der Brink, emeritus hoogleraar maatschappelijk bestuurskunde, Universiteit Tilburg. Gabriel, zou je alsjeblieft naar voren willen komen? En meestal krijgt hij echt een applaus. Ja. Deze is hier gaan zitten en deze ligt hier. En we moeten, ik zeg het nu even zonder, we moeten allemaal in de microfoon gaan praten, want het is ook voor de kinderen thuis kunnen meeluisteren. Anders is het echt volledig voor. Gabriel, ik ga daar staan en ik hou je tijd in de gaten. Ja. Op een gegeven moment geef ik 5 aan. Ja. Want het is echt een van de weinige dingen die ik heb meegekregen van de Nederlandse cultuur. Op tijd komen. Precies, ja. Hollandse stiptijd. Yes? Tijd is geld. Ja, dames en heren, fijn dat u er bent. En het is best wel een uitdaging om een geschiedenis van 1000 jaar in een minuutje of 15 samen te vatten. Zullen we kijken hoe ver we komen. Eerst maar eens eventjes de vraag van hoe komen we eigenlijk bij dit boek en bij hoe komen we überhaupt in Nederland terug? Thema van nationalisme, nationale identiteit, waar komt dat vandaan? Het heeft ons toch in zekere zin wel overvallen, velen van ons. En dat heeft te maken met wat ik maar even kort gezegd noem, de terugkeer van het verdrongen. Dat is een term van Freud, dat weet u waarschijnlijk wel. En dat gaat over denkbeelden die we liever niet hebben, die we natuurlijk wel hebben, maar die we liever niet hebben en die dan dus worden weggedrukt. En dat kan wel eventjes, maar zo is het meestal met die gevoelens en denkbeelden. Die komen altijd wel weer terug en meestal op een ongelegen moment. En zo is het met het nationalisme ook. Het nationalisme is wel heel oud. Ook in Nederland, heeft zich eeuwenlang ontwikkeld. Maar door een aantal gebeurtenissen hebben we dat weggedrukt. En, maar nu is het terug. En hoe komt dat nou? Nou, twee belangrijke ontwikkelingen moeten even genoemd worden. Op de eerste plaats natuurlijk Europa, buitenlandse ontwikkelingen. Na de Tweede Wereldoorlog hebben we tegen elkaar gezegd in Europa, dat nooit meer. Om hele begrijpelijke redenen. En Europese Unie, grenzen afschaffen enzovoorts. Prachtig idee. Maar de geschiedenis houdt van rare streken en toen de muur viel in Berlijn en toen iedereen dacht van nou gaan we echt een globaliserende wereld krijgen met allemaal democratie, toen bleek toch dat het anders liep en kort daarop bleek het nationalisme springlevend in Joegoslavië bijvoorbeeld, maar het ook wel in Duitsland en uiteindelijk ook in Nederland. En dat heeft dus gemaakt dat zonder dat iemand het verwachtte toch dat nationalisme weer helemaal op de agenda kwam. Hè? Internationale ontwikkeling. Er is een tweede ontwikkeling, meer binnenlands, die ook wel echt toe bijdraagt. En dat is, laten we zeggen, het multiculturele denken of drama, hoe je het noemen wilt. We dachten lang in Nederland van, nou ja, alles lekker door elkaar, pluriform, diversiteit prachtig, moet allemaal kunnen. Dus in de jaren 90 was er ook zo'n lofzang hè, van 16 miljoen Nederlanders, die schrijf je de wet niet voor. Dat is allemaal van die individuen die voor zichzelf al uitmaken wat normaal is. Tegen migranten was ook gezegd, van, nou behoud met identiteit, prima. Ja. Maar ook dat verhaal is eigenlijk toch weerlegd. En na de millenniumwisseling bleek dat het ingewikkeld was. En ook dat heeft mensen toch weer tot denken gebracht over wat is nou eigenlijk de identiteit van Nederland. Nou, hier ziet u twee plaatjes. Hè. De val van de muur. En de Turk in Rotterdam, 30 jaar in Nederland. En iedereen naar die koep van Erdogan ging ze hartstochtelijk de straat op. En dat heeft ook veel mensen gezegd van, ja, hoe zit het eigenlijk met de identiteit? Gaat het wel goed? Nou, dat was dus de reden om eens een boek daarover te maken. Hoe hebben wij dat nou aangepakt? Dat is wel belangrijk, want je kunt natuurlijk op allerlei manieren over het nationalisme spreken. Wij hebben gedacht, laten we het nou eens niet hebben. We zijn filosoof, we hebben het vanuit Ethos gedaan. Het Centrum voor Filosofie bij de VU. Laten we het nou eens niet te hoog inzetten. We hebben het allemaal hoge beginselen, diepe waarden, wezenlijke vragen. Laten we nou eens eventjes heel dicht bij de grond blijven. Het past ook wel een beetje bij Nederland. Laten we eens kijken naar de manier waarop de Nederlandse identiteit zich in het alledaagse leven manifesteert. Wat zijn nou de Nederlandse omgangsvormen? Wat zijn, zoals het in de filosofie heet, de zeden en gewoonten van ons land? Wat zijn zo de reflexen die in het samenleven van mensen een belangrijke rol spelen? Kun je misschien aan dat alledaagse niveau aflezen wat Nederlanders zijn?
Iedereen die in het buitenland wel eens Nederlanders tegenkomt, die weet dat dat wel bestaat, want je kunt ze zo aanwijzen. Maar waar zit hem dat nou in? Dat is nog niet zo makkelijk. Een mooi voorbeeld is het fietsen, dat heb ik niet zelf bedacht, maar dat heb ik ontleend aan iemand anders die erover geschreven heeft. Maar fietsen is wel een mooi voorbeeld, hè? Fietsen kun je in Nederland gewoon, net zoals zwemmen trouwens. Niemand weet precies uitleggen hoe het zit, maar je kunt het wel. En dat hoort ook wel bij Nederlandse identiteit. Dus het gaat eigenlijk om codes en om omgangsvormen, reflexen die in het alledaags leven een belangrijke rol spelen, zonder dat je nou precies kunt uitleggen wat het is, maar die wel heel erg belangrijk zijn voor de vraag wat is normaal. Ja, wat is normaal in Nederland? In ieder geval is heel normaal dat we met water van doen hebben. En hier ziet u het kaartje, het stuk van Nederland wat zo ongeveer onder water verdwijnt zonder dijk en waterwerken. En de cover van ons boek. Ja, wij hebben geprobeerd om dat alledaagse leven in Nederland te begrijpen vanuit ervaring van de polder. En dat is een beetje afgezaagd, want iedereen heeft het altijd over de polder, hè? Overlegmodel, veel vergaderen. Jazeker, dat speelt een rol. Maar de polder is toch iets meer. Hè? De polder is ook een omgang met het water, ambivalente omgang met het water. En daar horen 5, 6 kwaliteiten bij die ik kort eventjes zal noemen, omdat ze wel bepaald zijn voor de Nederlandse identiteit. De eerste kwaliteit is veiligheid. Die dijk die bouw je om het water buiten te houden, dat is nogal voor de hand liggend. Maar veiligheid is sowieso in de Nederlandse identiteit een belangrijk item. Het tweede puntje is de gelijkheid. Dat heeft te maken met het feit dat je in de polder nou allemaal samen voor die dijk moet zorgen. Alle boeren en bewoners moeten daar een bijdrage aan leveren. Bovendien er is geen landheer of feodale macht die dat voor jou doet, dus je moet het zelf doen. Het derde is stoffelijkheid. Dat roept wel wat vragen op, maar dat laat zich aan de hand van de dijk toch vrij eenvoudig uitleggen. Die dijk moet deugen. En die bestaat maar uit zand, hè? Of klei. En toch moet die deugen. Dus je moet goed opletten. Je moet goed kijken of die dijk houdt. En of die verzadigd is. En wanneer het gevaarlijk wordt. Dus kijken. De stoffelijkheid serieus nemen. De materie serieus nemen. Dat doen we in Nederland ook graag. De zee is behalve een bedreiging ook een kans. Een opportunity. Een opening naar de wereld. Een gelegenheid om handel te drijven. Om op zeevaart te gaan. Aan handel en koopvaart. Dat zit toch ook in de Nederlandse identiteit. Nou, en dan de laatste twee. Eerlijkheid is van belang. Dat heeft te maken met het bestaan van die boeren en die vissers die dus voor eigen rekening hun zaken hebben. Dus je moet betrouwbaar zijn, je moet eerlijk zijn. En tenslotte, je moet ook wel voor elkaar zorgen in die polder, want je bent op elkaar aangewezen. En die zorg die beperkt zich tot die polder, dus een polder verderop, dat is dan hun zorg. Hè? Dus dat raakt aan het thema van de hokjesgeest. Nou, Sorry, dat heb ik verteld, maar dat heb ik niet getoond. Nou, voor de snelle lezers zit u het hier nog even bij elkaar. Intussen ga ik verder met het verhaal. Ik hoop dat u dus kunt multitasken. Want die identiteit is dus wat ingewikkeld. Het zijn 6 kwaliteiten, niet hetzelfde. Hè? Dus het is niet 1 ding. Oké. Maar ik haal er toch 2 dingen uit. 2 min of meer tegenovergestelde dingen die wel heel bepalend zijn voor Nederland. En dat ga ik wat toelichten. En het eerste heeft hiermee te maken. Zeeslag in de 80-jarige oorlog, een hele belangrijke zeeslag, maar dat symboliseert wel de ene kant van Nederland, namelijk onze gerichtheid op de buitenwereld, onze neiging tot zeevaart. Ik zal het meteen plaatje bij, anders maak ik dezelfde fout als net. Dus oriëntatie op handel, zeevaart en ook wel de wereldmacht die daaruit voortvloeit, met name in de Gouden Eeuw. Dat is wel heel belangrijk. En dat heeft ook te maken met ons economisch leven. Dus alles wat te maken heeft met handel, met geld, met kapitaal, met marktwerking. Dat zit er diep in. En dat is ook iets, dat brengt ook een maatschappelijke dynamiek met zich mee, die heel anders is dan bijvoorbeeld een land wat een sterke feodale macht heeft gehad. Uiteraard is dat vooral in de kustprovincies van groot belang, maar die hebben dan toch ook wel een groot stempel op Nederlandse identiteit gezet. Vroege verstedelijking, zelfstandige burgerij, rijke burgerij, ook een burgerij die de wereld overtrok, die aan kolonialisme heeft gedaan, die niet bang was om oorlog te voeren. Dus het heeft ook schaduwzijden, jazeker, maar dat is al deel van het pakket. En dat werkt tot op heden door. Wij zijn nog altijd erg internationaal gericht qua economie. En we zijn ook erg mobiel nog steeds. Als je vergelijkt met andere landen, dan is de mobiliteit in Nederland erg groot. Dus dat plaatje, dat zit er nog wel in. Maar, dat is 1 kant van het verhaal. De andere kant van het verhaal is dit. Dat is iets heel anders, waarschijnlijk. Dat is de binnenwereld. Dat is de sfeer van de geborgenheid. Dat is het zoeken naar of het werken aan gemeenschap. Dat is op elkaar letten. En dat staat echt wel tegenover marktwerking. Dat weten we ook vandaag de dag. En marktwerking doet iets heel anders. En toch is ook dat heel erg in Nederland voor de identiteit bepalend. Dus dat heeft te maken met de doorwerking van
christelijke naastliefde. Het heeft ook te maken met alles goed geregeld is. Het heeft te maken met publieke ruimte. Het heeft te maken met wat Joop Pohen wel eens ooit heeft geformuleerd, heel kort, van de boel bij elkaar houden. Dat is, je kunt er van alles van vinden, maar dat is in Nederland toch wel een diep sentiment. En dat willen we eigenlijk. Dat is een soort veiligheid die we zoeken in die gemeenschap. En dat betekent ook, ik zei het al, elk voordeel heeft zijn nadeel. Het betekent ook een zekere afweer ten opzichte van mensen die van buiten komen. Nou, dit zijn dus twee kanten van de Nederlandse identiteit. En als je nou dacht, dat is een stabiel geheel, forget it. Want dat wordt regelmatig doorbroken. Je moet de goede kant in gaan. Zo, kijk. Hier hebben we een voorbeeld van dat die identiteit doorbroken werd. De watersnoodramp uit 1953. En waarom is dat nou relevant? Omdat die ervaring dat je dus omgeven bent door water wat op een gegeven moment gevaarlijk kan worden, eigenlijk wel de ervaring is die in heel veel landen in de wereld, en zeker ook in de westerse wereld, op dit moment speelt. Plaatje erbij halen. Het idee dat je op een eiland zit, wat aan alle kanten wordt omspoeld door enorme dynamiek en dat je bestaan bedreigt, dat is niet beperkt tot Nederland. Dat is voor een deel een kwestie van wereldhandel, dus de globalisering in economische zin. Maar het heeft ook te maken met die stromen van migranten en vluchtelingen die niet bij de grens ophouden, want die hadden we afgeschaft. En het heeft ook te maken met de aanslagen die van tijd tot tijd gepleegd worden, mede omdat die grenzen zijn afgeschaft en die dus het gevoel van veiligheid aantasten. Met andere woorden, dat nationalisme zo controversieel is geworden en urgent heeft te maken met het gevoel dat veel landen hun nationaliteit bedreigd weten door die golven die om dat eiland heen slaan en waar ze eigenlijk geen gevoel hebben van hoe kunnen we ons verdedigen. Welke dijken gaan nu ons redden? Gaan we die grenzen dan dicht doen? Of moet je juist je openstellen? Nou, wij denken, en dan kom ik aan het laatste puntje van mijn betoog, wij denken dat de Nederlandse ervaring, die dubbelzinnige omgang met het water en met de polder, een aantal ervaringen met zich meebrengt die wel eens heel interessant zouden kunnen zijn voor de rest van de wereld. Waarom? Nou, om de eenvoudige reden dat de rest van de wereld ook in toenemende mate te maken krijgt met overstromingen, in de letterlijke zin. Hier ziet u Houston na Katrina. Maar ook overstromingen in de meer figuurlijke zin. Dus wat doe je nou met een land wat economisch en qua migranten overstroomd dreigt te worden? Nou, daarvoor zijn een aantal kwaliteiten van belang die wij samenvatten in de Nederlandse ervaring, de Nederlandse identiteit. Ik zal even het laatste plaatje bij, dan ziet u in één zin samengevat wat wij dan, hoe wij Nederland definiëren, namelijk als een dichtbevolkte en duurzame delta met veel ruimte voor democratisch debat en voldoende aandacht voor veiligheid in de digitale wereld. Dat is in een soort toverformule die 1000 jaar samengevat. U snapt dat ik enigszins moet chargeren, maar tijd is op, dus en tijd is geld, dus we zijn in Nederland. Dat is het dan. En wij denken dat deze ervaring en deze kwaliteit en deze opvatting van identiteit niet alleen onszelf voor de nabije toekomst relevant is voor onszelf, maar ook dat dat een bijdrage zou kunnen zijn aan de wereld van morgen, omdat de Nederlandse ervaring van die bedreigde polder door vele landen wordt gedeeld. Even voor de laatkomers, we gaan het nu een paar dingen doen. Ik ga zo meteen met een panelgesprek beginnen hier van ongeveer 50 minuten. En bij dat panelgesprek over de Nederlandse identiteit, vooral daar gaat het om. Eerst te pakken bij 20, 25 minuten ga ik een paar vragen stellen, de panelleden. En daarna hoop ik handjes in de lucht te zien, kunnen jullie een vraag stellen. En daarbij graag in de microfoon praten, want dit wordt ook gestreamd en wordt ook opgenomen en zonder de microfoon. Oké, dat gezegd. En daarvoor is het nu even een moment van kleine chaos. Want voor de laatkomers, ik moet het even herhalen. Op die kaart daar. Dus bedenk nu, want nu moet je echt van je plek opstaan als je het nog niet gedaan hebt. Met de blauwe stip kan je aangeven waar je geboren bent. En met de rode stip kan je aangeven waarmee je je verbonden voelt. Het eerste punt is waarschijnlijk maar één stip. Aan het tweede punt, ja, dan mogen meerdere plekken zijn. Maar maak het niet te, letterlijk en figuurlijk, maak het niet te bont. Hè? Dus niet van, oh, ik voel me met de hele wereld verbonden. Dus één grote stip, ken ook, maar het liefst gewoon een paar plekken en dan is het dan. Ik ga het, ja, precies, ja, Fanny gaat. Ja, kom op, mensen die het nog goed gedaan hebben. Pak een stip, ja, rood en blauw. En Peter, als je niet naar voren wil komen, Peter.
Peter is onze huistopograaf, dus als je denkt, ja, ik ben in Emmen geboren, maar ik durf het niet nu aan te geven, want ik weet niet meer waar Emmen ligt. Licht, lag, gelegen, gelachen. Pak allemaal stiften. Haaks op jullie. Ik mag hier niet Even kijken, handheld voor straks. En pak een beetje water, want je kan toch wel pak een beetje 1 tot 50 graden. Ja. Daar moet ik wel zorgen dat ik dicht op de microfoon zit. Ja. Even kijken. Deze is voor mij, hè? Ja, nee, precies. Ja. En die andere die ga ik zo meteen naar me op schuiven. Even deze is voor jou. Ja, dankjewel. Oké. En ik zie een paar mensen daar staan. Ik ga beginnen, heren. Zouden jullie alsjeblieft plaats willen nemen? Oké. Test. Ja, ik ga beginnen even kijken voor de zekerheid. Jullie zitten een beetje in mijn dode hoek, maar geloof het of niet, als je je hand opsteekt straks, dan roept mijn collega Sjoerd van, hey, er zijn nog mensen die iets willen zeggen. Dus het komt goed, schroom niet om pak een beet over 30 minuten, 25 minuten je hand op te steken, maar om te beginnen. Laten we kijken. Martin Sommer, columnist Volkskrant. En geboren waar en waarmee verbonden? Geboren in Amsterdam en ik heb ingevuld verbonden met Frankrijk omdat ik 6 jaar in Parijs heb. Alleen Frankrijk? Ja, dat is toch wel genoeg. Ja, maar niet met Nederland? Ook met Nederland, zeker. Maar ik heb geen stip gezet. Heb je geen stip gezet? Dat zegt al genoeg, hè? Oh, dat zegt alles. Ja, dat je dat hebt veronderstaan. Ja, nee, maar dat zegt genoeg. Halle, geboren in? Teheran. In de microfoon graag, ja. Teheran, ja. Ben je ook daar, even Iraniërs onder elkaar, ook opgegroeid in Teheran? Tot 26 jaar, ja. 26 jaar. Ja. Even voor jullie, voor die mensen uit Teheran, de Teheraniërs, zeg maar de Amsterdammers van Iran.
Echt bij de hand, echt wereldwijs en echt verschrikkelijk leuke mensen. Steven, waarmee voelde je je verbonden? Amsterdam, Los Angeles en Dordrecht. Drie plekken. Drie plekken. Ja. Steven. Ja? Ja, waar geboren? Geboren in Waalwijk, in Brabant. Aha. En waarmee verbonden? En verbonden onder andere met Utrecht, want daar woon ik nu al meer dan de helft van mijn leven. Ja. En met Canada en Amerika, daar ben ik veel geweest met mijn gezin. En daar heb ik veel van geleerd. Juist, precies, dat is je verbondenheid natuurlijk. Ja. Overigens, ik ga even nog één keer kijken voor de zekerheid. Ik ging even kijken. Zeeland. Oh. Er is maar één rode stip bij Zeeland gezet. Er is iemand die dus zich verbonden voelt met Zeeland. Wie was dat? En ben je ook in Zeeland geboren? Nee. Oké, dan ga ik straks naar jou toe van hoe dat werkt. Dat je in Brugge, in België? Ja. En dan met Zeeland verbonden en nu ben je in Amsterdam. Meid, wat is je probleem? Oké, daar komen we later op, ja. Dit is de globalisering. Ja, het is globalisering. Dit is globalisering. Nou, wil ik met jullie hebben daarover, dus over Nederlandse identiteit. En vooral met jou ook op een gegeven moment over het punt van leiderschap. En verandering die wij misschien hebben meegemaakt in Nederland, of in Europa misschien, maar vooral in Nederland, met betrekking tot leiderschap en de burgers. Het begrip disruptieve burger. Dat is een van jouw punten van jouw hoofdstuk. Ja. Nou, Halle, laat ik met jou beginnen. Ik bedoel, wat is de Nederlandse identiteit? Daar was ik bang voor. Ja. Wat is de Nederlandse identiteit? Het is lastig om identiteit te vatten, vind ik sowieso. Maar als je kijkt naar... wij als antropologen, sociologen proberen toch... Sorry, Halle, ik heb je niet goed voorgesteld. Ja. Hoogleraar diversiteit en integratie Vrije Universiteit. Onder andere, ze heeft meer petten op, maar vooral dat punt denk ik voor vanavond is belangrijk. Diversiteit, integratie, Vrije Universiteit Amsterdam. Oké, sorry. Als we over die identiteit hebben aan culturele, voornamelijk als we het over Nederlandse nationale identiteit hebben. Ik denk dat het niet, in ieder geval niet eenvormig is. Daar heb je veel meer verschillende vormen die mensen zich toe-eigenen als het over een bepaalde identiteit hebben. Maar je kan ook wel patronen onderscheiden. Als een onderzoeker kan je kijken van wat zijn de patronen die opvallen als we het over Nederlanderschap hebben. Ja. Of als Nederlanders hebben. Ja. En dat wordt niet altijd... En binnen wetenschap wordt het als een soort essentialisme gezien, als je die patronen kan benoemen. Ja. Maar ik vind het wel interessant om toch een aantal dingen aan te duiden. En ik heb voor mijn proefschrift heb ik een tijd geleden vergelijking gedaan tussen Iraniërs die naar Nederland, naar de VS zijn gevlucht. Ja. En om die vergelijking te maken tussen die twee landen, en ook vanuit de ogen van, of vanuit de verhalen van Iraanse vrouwen. Ja. Dat vond ik heel interessant. Daar zie je een aantal verschillende patronen. En een van de dingen die heel erg opvalt, en dat is ook lastig bij migranten voornamelijk, is een soort, hoe zeg je het, paradox. Want aan de ene kant moet je gewoon doen, maar dan moet je ook echt weten wat gewoon is. Oh ja. En je moet niet dus eigenlijk niet show-offen zoals in Amerika. Je moet niet echt jezelf verkopen. Ja. Maar je moet ook niet jezelf niet verkopen. En die balans tussen aan de ene kant laten zien wat je waard bent. Ja. En aan de andere kant niet te overdreven zijn. Ja. Dat is een van de meest lastige elementen. Maar ook echt heel erg Nederlands zou je kunnen zeggen. Voor nieuwkomers. Mensen die het land leren kennen, maar toch niet helemaal. Dezelfde verkenning, dus even bij jullie, even gewoon kijken hoe jij ongeveer in staat. Martin, want jij hebt ook in, hoe heet dat? You have been around the block. Je bent ook niet van gisteren. Dus hoe, je zat in Parijs, weet je, in de periode dat Parijs een beetje, tenminste voor iemand zoals ik, het einde van de wereld leek. Weet je. Dus hoe zie jij de Nederlandse identiteit? En als je het ook een klein beetje stiekem in perspectief kan plaatsen met andere culturen of naties. Ik weet niet wat het verschil is precies, maar dat weet jij vast. Nou, mag ik beginnen met aan te sluiten bij het boek? En dan komen we daarna wel op die andere culturen en naties. Want wat Gabriel
zojuist niet heeft gezegd, ja, is waar de titel vandaan komt, waartoe is Nederland op aarde? Ja. En ik denk dat een heleboel mensen dat ook niet meer weten, maar dat is de eerste zin van de katholieke catechismus. Mm-hmm. Waartoe zijn wij op aarde? Ja. En dat is om God te dienen en om hier en in het hiernamaals gelukkig te zijn. En oorspronkelijk was het, wij zijn op aarde om God te dienen en om in het hiernamaals gelukkig te zijn. En daar is aan toegevoegd, dat zal wel in de jaren 60 geweest zijn, ja, ja, om hier en in het hiernamaals gelukkig te zijn. Ja. En wat dat... Even, Gabriel, je komt uit Tilburg. Mag ik daaruit concluderen dat je katholiek bent? Ik heb de catechismus op de lagere school geleerd. Ja, en ja, inderdaad, die zin is er daarna in veranderd. Oké, okay, ja, je, je hebt hier nog niet geleerd. Alleen nee, deze heb ik niet geleerd. Nou, ik heb geleerd hier en in het hiernamaals. Ja, ja. Okay, maar het interessante is dat het iets zegt uiteraard over Gabriel en over het boek. Ja. Maar het zegt eigenlijk iets over het boek wat Gabriel net niet heeft genoemd. En dat is de vraag, wat is een Nederlander? De Nederlander is ook iemand met een speciale opdracht. Namelijk, waartoe zijn wij op aarde? Ja, waarom is Nederland op aarde? Ja. En daar zitten een paar dingen aan vast. Dat maakt eigenlijk aansluitend op wat jij net zei. Ja. Wie, Halle of Steven? Nee, Halle. Ja, ja. Het is vrij moeilijk om over het Nederlanderschap te praten zonder direct in oordelen te vervallen. Dus om normatief te zijn. Ja. En wat is dan die opdracht voor het Nederlanderschap? Ja. Nou, daar zit een hele geschiedenis aan vast. En die heeft Gabriel niet ter sprake gebracht. Je hebt nou drie dingen genoemd die Gabriel niet ter sprake heeft gebracht. Mogen we ook... Het is een aanvulling. Oh, oké. Okay. Het is positief. Ik dacht dat het een aanval was. Nee, het is een aanvulling. Aanvulling. Dat anders dan een aanval. Ja, okay, ga door, ja. Ja. En de aanvulling is dat, dus dat normatieve, de opdracht die wij onszelf gesteld hebben, dat is eigenlijk ook het idee dat Nederland een beter land zou moeten zijn dan de andere landen. Ja. Omdat wij van oudsher een speciale relatie met het hogere hebben. Oh, okay. Nederland, al 100 jaar geleden, was Nederland, het heeft volgens mij te maken met het feit dat Nederland een klein land is. Ja. Dus wij konden nooit zoveel aan macht doen. Nee. Dus wij zochten het ergens anders. Nederland was ook een neutraal land, heel lang. Ja. Daar komt ook iets tevoorschijn van, wij waren een beter land, want wij vochten niet. Ja. Maar wij hadden het recht en wij hadden ook nog God aan onze zijde, als het even uitkwam. Ja. En het verder, even tussendoor, want het klinkt allemaal fantastisch en ik kan het toch niet laten om even tussendoor, hè? Ja, even tussendoor. Maar nogmaals, de grote paraplu is, wat is de Nederlandse identiteit? Ja. Maar je noemt een paar dingen van, ja, zo voelden we ons, zeg maar. Je kan bijna zeggen 100 jaar geleden met al die mooie positieve eigenschappen. Ja. Maar ik denk, hebben mensen ook nooit gedacht, ik voel me niet behagelijk bij slavernij, bij koloniaal verleden. Ja, daar gaan we de rest van de 50 onderdrukking minuten aan besteden. Onderdrukking van vrouwen, van katholieken, om maar een dwars... daar kom ik dan nu op. Okay. Want hoe verhoudt zich dit hele verhaal van de relatie met het hogere? Ja. We zijn betere mensen. Ja. Met waar jij graag heen wil, we zijn slechtere mensen. Ja. En dat is Jan Pronk. Want Jan Pronk had afgelopen zaterdag een heel groot interview met de Volkskrant. Aha. Ik hoop dat jullie het allemaal gezien hebben. Ja. Waarin hij precies deze twee dingen aan elkaar weet te breien. Ja. Dus Nederlanders horen eigenlijk betere mensen te zijn. Ja. Maar we zijn eigenlijk slechtere mensen. Slechter. Slechtere mensen. Want wij zijn verantwoordelijk voor de slavernij. Ja. En voor de koloniën. Ja. En voor alle ellende die je kunt bedenken. Ja. Dus het betere en het slechtere zijn als het ware twee kanten van dezelfde medaille. Okay. Ja. Nou, is dat een mentaliteit en een, ik ga zo een identiteit op, of niet? Ja, nee, precies. Ik ga zo meteen op alles, hoe heet het, heel moeilijk doen weer. Heel Calvinistisch hoor ik hier. Ik kan er niks anders van maken. Ja. Wij katholieken waren onder druk. Even kijken. We hebben hier een katholiek. Van Halle weet ik dat jij echt van God los bent ongeveer. Zeg maar ja, zeg ik het netjes, ja? Ja, ik weet niet, mensen veranderen maar. Mensen veranderen, ja, ja, oké. Okay. En Steven, eerst van je wil ik weten, wat komt in jou op? Wat wil jij aan ons vertellen als het op het punt van Nederlandse identiteit aankomt? Wat is gebeurd?
Ja, dan is een deel van het verhaal van Gabriël moet je omzetten in wat dat betekent voor de nationale cultuur. Voor als je hier iets wil doen, als je iets wil bereiken, als je mee wil tellen. En ik heb dat dus genoemd polderpaternalisme. Ja. Dus bij de polder hoort paternalisme. Ja. Daar hoort bij dat een kleine kring het beter weet voor alle rest. En het samen zogenaamd deskundig loopt uit te zoeken en het daarna aan 16 miljoen Nederlanders oplegt. En ik zeg ja. Dus, ja, dat polderpaternalisme is gewoon geweest, is gewoon gebeurd. En het hoort wel bij dat die nationale geborgenheid die Gabriël liet zien, dat denken vanuit huiskamers en vanuit het samen regelen, maar het heeft dus geleid tot paternalisme. Nou is het goede nieuws van het paternalisme, dus daar deel ik niet de kritiek op de elite van bijvoorbeeld Fortuyn en anderen, het is wel goed bedoeld. Dus paternalisme is goed bedoeld. Het is de ouders die voor hun kinderen willen zorgen. Dus de polder zorgt voor jou als kind. Het enige nadeel is dus nu dat we allemaal volwassen geworden zijn en inmiddels onze eigen mening hebben en veel meer macht hebben en veel meer rijkdom. Dus die polder komt er niet meer. Ja. Maar het onderliggende punt bij het paternalisme is dat, dat was ook de grootste schok in Den Haag toen Fortuyn opkwam, was dat zij ineens in hun goede bedoelingen werden aangevallen. Wat Fortuyn zei dat ze het niet goed bedoelde. Ja. En dat is er emotioneel keihard ingehaald, omdat ze dat niet vonden. Ja. En zoals jij het in het boek zegt op pagina 292, de basishouding van polderpaternalisme is dat men vanuit oprechte goede bedoelingen wil zeggen, zorgen, maar wel voor u en vooral zonder u. Ja. We know best. Ja. Ja. Want zelf kun je het natuurlijk niet. Nee. Wij zullen het wel regelen. Ja. Wij schrijven aan u en de leveranciers van publieke diensten voor wat er moet gebeuren. Wacht u vooral af en doet u alleen passief mee. En dat is heel gek, want dat wisten jullie waarschijnlijk niet. Tenminste, dan ga ik vanuit niet van elkaar. Nee. Maar jij hebt het ook in jouw stuk, heb je het ook over de goede bedoelingen die tot uitsluiting leiden of kunnen leiden. Ja. Ja. Kan je iets daarover vertellen, persoonlijk, maar ook op metaniveau, die twee dingen met elkaar verbinden als ex-vluchteling? Ja, het interessante is, ik hoor jullie aan, ik zie echt verbinding tussen wat jullie vertellen en ook hoe ik vanuit mijn onderzoek, persoonlijke ga ik straks vertellen, maar ook van het onderzoek heb leren kennen van Nederland, is dat, je zou kunnen zeggen, die hele vooruitstrevende gebeuren in Nederland. En eigenlijk het idee van het beter willen doen, beter willen zijn, gekoppeld aan liefdadigheid, dat eigenlijk ook de anderen die in nood zijn willen helpen, leidt ertoe dat je eigenlijk zo ver gaat in het geloof van je, dat je goed bezig bent, dat je zelfreflectievermogen verliest. Dat je eigenlijk niet meer naar je eigen daad kan kijken, omdat als je goede doener bent, dan ben je bijvoorbeeld goed bezig. Ja. En dat is wat ik noem de macht van vanzelfsprekendheid. De vanzelfsprekendheid van vooruitstrevendheid. Dat het eigenlijk in zichzelf niet de kritiek toelaat. En ook niet de openheid creëert om verbindingen te maken met mensen die niet met je eens zijn. Oké, maar nu ben je de professor. Fantastisch, dat metaniveau. Ja. Heel maar even concreet, wat betekent dit? Misschien in jouw geval of in andere gevallen? Concreet, uit het zich? Concreet betekent dat in relatie, want ik heb onderzoek gedaan naar migranten en vluchtelingen. Ja. En dan zie je heel vaak dat er deze, het idee van beter zijn en beter willen zijn voor de anderen die hulp nodig hebben, heeft altijd een hiërarchische verhouding. Veronderstel een hiërarchische verhouding. Ik ben degene die de andere helpt. Ja. En de andere, als die kind is, of als die hulpbehoevend is, een vluchteling of migrant die net binnenkomt en die hulp nodig, dan ben je als land, in ieder geval geweest, die heel erg in staat om te helpen en geven. Ja. Maar wanneer de ander op het niveau is om de gelijkheid op te eisen, zeggen van nu ben ik verder en ik wil wel gelijk behandeld worden, dat verstoort die hiërarchische verhouding. Ja, ja. En dat verstoort ook de relatie met Nederland. En met Nederlanders soms. En daar zie je ook die spanning heel erg in Nederland. En omdat er dus die zelfkritiek niet aanwezig is, dan ga je eigenlijk, in plaats van
tegen van, nou, ik sluit de anderen misschien uit. Nee, nee, je wordt verontwaardigd, want ik heb geholpen, maar die andere heeft nu grote mond. Ja. Dus dan ga je eigenlijk eerder in verdediging terechtkomen in plaats van verbinding zoeken. En dat zie je eigenlijk bij vluchtelingen aan migranten heel vaak. Dat voelde ik ook in het begin van mijn carrière best wel lastig. Ja. Maar dat zie je ook bij de anderen. Ja. Die dus niet jouw vooruitstrevende ideeën delen. Ja, Steven, wat is jouw toevoeging hieraan? Ja, het doet me erg denken. Ik ben een van de dingen die ik doe is, ik ben voorzitter van Theater Utrecht. Daar ben ik ingekomen toen het bijna failliet was. Inmiddels krijgt het allerlei prijzen. Maar ons laatste toneelstuk wordt gedaan door een vluchteling. En wordt gemeld precies dit. Dat als je dan eindelijk, want hij heeft gestudeerd en hij had een goede baan en hij kwam binnen. Ja. En vervolgens, als je dan eenmaal de papiercircus door bent en alle formulieren hebt ingevuld en weet hoe de bureaucratie werkt en je dan eist, dan valt de hele meute over je heen dat dat niet de bedoeling is. Ja. En daar gaat het toneelstuk over. Dus dat doet me heel Waar komt die vluchteling vandaan? Die komt uit Liberië. Bryce Richards? Ja, goeie gast. Ja. The Bright Side of Life. Ja, The Bright Side of Life. Mooie even kijken, nog één ding over jouw bijdrage aan het boek. Ik vond het echt heel verrassend hoe je tot die conclusie kwam, maar ik ben bang dat je zelf beter kan uitleggen dan ik. Dat je de slechte combinatie van democratie en verzorgingsstaat, dat vond je ook iets vervelend voor migranten en vluchtelingen. Of helemaal niet. Of helemaal niet. Nee. Ik heb het niet goed bij mij. Wat is de slechte combinatie van democratie en verzorgingsstaat? Ja. Hoe zit dat? Ja. Jij moet erom lachen, maar hij gaat het nu even uitleggen. Ja. Vertel eens. Ja, dan moet ik even op nadenken. Heb ik die zin? Oké. De slechte combinatie. Kijk, het gaat erom dat in onderzoeken die ik heb gelezen bijvoorbeeld, in een van de onderzoeken die mij heel erg opviel. Een vergelijking tussen de VS aan Nederlandse samenleving of Noord-Europese landen met een heel sterke verzorgingsstaat, zie je dat diversiteit in de VS bijvoorbeeld, als je het over diversiteit hebt, heb je het over talent en business case. Ja. Dus eigenlijk, je moet diversiteit toelaten in je organisatie, omdat je anders talent mist of anders je winst van de organisatie mist. Die hetzelfde term gaat 10 jaar later verhuizen naar Nederland, als een verzorgingsstaat, die wordt eigenlijk ingekapseld in een hele andere discussieve vorm. En dat is helpen van die arme migranten. Diversiteit is het kijk van etnische lens, etnische duiding, van het gaat over migranten. En we moeten ze helpen, dus krijgen een morele argument. Dus in die zin, wat ik zeg is, verzorgingsstaat, daar ben ik zelf een voorstander van. Dat is heel belangrijk, maar het heeft bijeffecten. Bijvoorbeeld, een van de bijeffecten wat Govert Buis in zijn hoofdstuk schrijft, is dat hij misschien de energie van civil society soms een beetje vermindert of inkapselt. Ja. Maar wat ik als bijeffect zag, is dat wij in de verzorgingsstaat zo geneigd zijn en gefixeerd om het achterstand te zien, aan de ander te helpen, dat je eigenlijk wanneer de talenten verborgen zijn, het eigenlijk die talenten helemaal niet meer ziet. Je ziet alleen maar iemand die gebrekkig Nederlands spreekt, of je ziet alleen mensen die een beetje rare vragen stellen, raar. Ja. Dus passen niet in het beeld. Ja. Dat zie je voornamelijk. En daarop de hele tijd ook aangesproken worden mensen. Zoals je zelf zegt, jouw accent. Weet je, hoe lang woon je in Nederland? 30 jaar. 30 jaar, ja. Ik woon na 32 in Nederland. Ja. En op een gegeven moment, weet je accent, je articulatie en dictie, weet ik veel, al dingen, gaat niet meer beter worden. Nee, nooit. Nee. Dus om mij de hele tijd daarop aan te spreken, is voor niemand goed, maar het gebeurt wel. Herken je dat? Nee, want ik spreek fantastisch. Maar herken je het zelf in jouw benadering van mensen zoals Halle en ik? Dat je dat bijna het enige wat jou misschien zou overblijven, wat van mijn indruk op jou zou komen, is mijn articulatie van mijn beheersing van Nederlands. En dan de andere dingen die vallen in het niet. Nou, ik kijk ook naar jou, hè? Ik zou me wel snel afvragen, waar komen deze mensen vandaan, als je dat bedoelt. Ja. Maar ik zou me dat misschien ook wel een soort van overbewustzijn, en dus ook uit fatsoensoverwegingen dat niet direct vragen. Ja. En nu kom ik eigenlijk, als ik even... Ja, graag. Ik heb een vraag aan jou in verband met wat je net zei, want kijk,
als ik het nog één keer mag zeggen, wat Gabriel niet heeft genoemd. Ach, jij bent de hoofdgast, vertel eens. Wat heeft Gabriel weer niet genoemd? In de aankondiging van De Zwijger werd verwezen naar toen nog prinses Maxima. Hè? Ja. En de Nederlandse identiteit bestaat niet. Ja, in september 2007 heeft zij bij de presentatie van WRR-rapport heeft ze gezegd... Nederlander bestaat. De Nederlander bestaat niet, ja. En toen heeft ze het ook gezegd, ter geruststelling, de Argentijn bestaat ook niet. Ja. Maar het hielp niet. Maar wat ik over Waarom wil zeggen is... aanhalen? Wat zeg je? Waarom wil je dit aanhalen? Ik wil dit aanhalen omdat wat eruit blijkt... is dat er kennelijk juist een taboe is op Nederlandse identiteit. En dat was het verbazende van die toestand. Toen kwam er een enorme toestand van. Nou, dat weten we allemaal. Ja. En ik heb me toen voor het eerst verbaasd... we kunnen dus niet over de Nederlandse identiteit praten. En het verfrissende van het boek van Gabriel... Ja. is dat hij gewoon probleemloos dat wel aanpakt. Ja. Maar nu de vraag. Ja. Hè, want aan de ene kant is er dus kennelijk, en dat geloof ik wel... een soort van paternalisme in de richting van migranten. Ja. Hè, want wij doen ons best voor jullie, et cetera. Alle Nederlanders worden paternalistisch behandeld... als ze namelijk een beetje zwak zijn. Ja, als iets niet maar tegelijkertijd is er dus kennelijk een... het is vast heel ingewikkeld, maar er is dus ook een soort taboe... Om duidelijk te maken van, ik ben hier de Nederlander en jij niet. Ja. Snap je wat ik bedoel? Dus het is ingewikkelder. Ja. Is het taboe, want je hebt het net genoemd, hè? En ik hoorde niemand in de zaal zeggen, nou, Martin, dat kan je niet maken. Dus zo'n taboe is het niet. Maar ik vind het nadeel hoe we er nu over praten. Kijk, we komen voort, dat is mijn punt geweest, ook wat ik terug hoorde bij Gabriel... uit een sterke civil society, dus uit burgers die zelf dingen deden. Mijn proefzin ging over maatschappelijk leiderschap. En de meeste private personen die leiderschap vertonen, krijgen ruzie met de politiek. Omdat de politiek meent een monopolie te hebben op de publieke zaak. Hmm. Dus de kern in onze cultuur is dat die civil society zich verengt tot elkaar de maat nemen. En elkaar beoordelen. In plaats van de grote dingen regelen die we met elkaar moeten regelen. Dus ik vind, voor een deel gaat de discussie te veel naar een sociale omgeving in een familie en in een buurt. En dat je dan elkaar beoordeelt op je spraak en hoe je eruit ziet. Maar onderliggend is het grote punt dat wat verloren is gegaan, ten dele, en misschien een beetje terugkomt, is dus burgers die zich organiseren. En die met elkaar best alle verschillen overbruggen om een buurt op te richten, of om een energiecentrale te bouwen, of om een zorginstelling te maken. En dat is wel een beetje aan het kantelen, maar dat beoordelen van elkaar, dat zit dus heel diep. Dat zit heel diep. Is dat het punt, even correct me if I'm wrong, hè? Is dat het punt dat je op een gegeven moment zeg je, het gaat niet om ras en religie, maar het gaat om economie. Ja. Het gaat om economische verschillen. Ik ben sociaal-econoom van huis uit, ik ben PvdA van huis uit gelieerd, dus ik vind het raar dat we over identiteit beginnen. Terwijl onder de identiteitsdiscussie zit gewoon een sociaal-economisch verschil. En dan en een enorm... Precies, en dan denk ik mijn buurman, die denkt, hou eens op, man. Hou eens op, man. Ik heb een ronde gemaakt langs de politieke leiding van Denk in Utrecht. De politieke leiding van Denk in Utrecht, en die heeft mij feilloos uitgelegd dat hoe je ook meedoet, hoe je diploma's ook haalt, wat voor leuke functies je ook hebt, je wordt gediscrimineerd de hele dag door. En die emotie zit bij Denk heel diep. Ja. Ik heb gepraat met drie mensen met goede diploma's. Ja. En die kwamen toch economisch niet aan de bak. Ja, economisch niet aan de bak. Maar Steven, even kijken. Je vertelt iets over, je haalt iemand van Denk aan. Ja. En haal je hem aan omdat je het ermee eens bent? Waar ik van schok is de emotie, hoe diep dat zit. Oké, maar de emotie zit op discriminatie die reële gevallen kent. Ja. Heel reële gevallen. Ja. Dus even anders gezegd, je bent het eens met hem. Ik ben het met hun gevoel van discriminatie. Precies, oké. En dan kom ik even nog een keer terug naar jou. Hè? Dat verhaal van, het is all about economics. En niet om ras en religie. En jij denkt, man, weet je, dan mis je toch echt gewoon het punt van cultuur. De Nederlanderschap. En iets wat ik ook graag wil bespreken in de komende 5 minuten. En dan zijn jullie aan de beurt. Namelijk het punt van kanon
of kennen. Canon, precies, dankjewel. Canon van de Nederlandse geschiedenis. Ja, precies, ja. Nou, dan, kijk, luister, dat er wordt gediscrimineerd en heel veel wordt gediscrimineerd, dat bestrijd ik om het begin helemaal niet. Nee. Maar ik vind de stap van discriminatie naar economie, die is te eenvoudig. Het gaat niet om die economie. Het hoeft niet waar te zijn, toch? Nee, het is eenvoudig, het kan kloppen. Het is niet waar. Is dat Het is niet waar. Ja, okay, ja. En dan kom ik op dat schema wat Gabriel zo net heeft laten zien. Welk schema? Al die punten waarin schuilt nou die Nederlandse identiteit. Okay, en waarvan hij zei, het gaat niet om hoge idealen of hoge ideeën. Ja. Het gaat erom omgangsvormen, die kleine verschillen, fietsen of niet. Ja. Nou, de dingen waar jij het net ook over had en die je herkent. Ja. En daar zit die discriminatie aan vast. Niet aan de economische achterstelling. Dat is natuurlijk wel een uitingsvorm ervan. Het zit al op de achternaam. Wat? Nee, dat is niet waar. Dat is echt niet waar. Nou, kijk, Halle, heb ik even niet gehoord. Op jouw vraag geven, want daar zit je verbinding. Kijk, het gaat daarom, discriminatie natuurlijk heeft een economische consequentie. Ja. Maar dan de redenen daarvan, als je vanuit mijn onderzoek in ieder geval zie ik, dat het heeft sociaal-economische en culturele in combinatie met elkaar. Dus het feit dat mensen andere achtergrond hebben of zich niet kunnen identificeren helemaal met Nederlandse normbeeld in organisaties. Maar ook het feit dat zij van een andere, zeg maar, sociale kapitaal meenemen die daar niet past. Ja, dat zijn allerlei aspecten. Het wordt niet getest. Nee, dus maar het wordt al bij voorbaat uitgeselecteerd bij de sollicitatiebrieven. Ja, maar dat het dus punt dat is. Dat hebben we niet getoetst. Het gaat niet altijd om toetsen, maar het gaat ook om verhalen van hoe mensen dus bepaalde soort vormen van in- en uitsluiting ervaren. En daar zie ik je als intersectie tussen sociaal-economische en culturele elementen, identiteitselementen. Ja. En daar op antwoord op te geven op jouw vraag, wat echt heel erg opvallend is, het is niet zozeer. Reacties op Prinses Máxima was niet per se dat de Nederlandse identiteit taboe is. Ja. Het was juist vanuit de Oranje-kringen heel veel kritiek gekomen van hoezo Nederlandse identiteit bestaat niet. Bestaat wel. Ja. Wij staan hier. Ja. En dus het was eigenlijk juist een soort nationalistische gevoel van we moeten wel trots zijn dat we Nederlanders zijn. Ja. Het is een reactie op wat iedere jaren heel sterk, en dat is een andere paradox in Nederland, een hele diep geworden vorm van superioriteit aan het gevoel van wij zijn beter. Wij weten beter, maar tegelijkertijd niet nationalistisch willen zijn. Eigenlijk dat je niet trots mag zijn, maar toch progressief trots bent. Ja. En dat is ook een ander probleem altijd geweest. Okay. Van je moet wel Nederlander worden, maar niet trots een Nederlander. Dus in die zin, dat zijn allemaal elementen die het ook heel lastig maken voor nieuwkomers om te kijken, hoe moet ik dan is jullie die punt, verbinding? Althans, wat jij vooral inbrengt, voor mij in mijn artikel de reden waarom ik zeg leiderschap, waarom dat een probleem is. Kijk, kan je daarover, dat is het laatste punt voor panelgesprek, dan wil ik graag jullie aan het woord zien. Ja. Vertel eens iets over het punt van leiderschap, disruptieve leiderschap en disruptieve burger. Het nadeel van de term leiderschap is dat is inmiddels een soort feel-good term. Dus de meeste mensen zijn voor meer leiderschap. Alleen niet voor zichzelf, maar voor anderen. Maar het punt is dat ik in het begin zeg, waarom is er een roep om leiderschap? Dat is wat jullie ook net noemen. Dit land staat eigenlijk voor zijn gevoel op de top van zijn welvaart en zijn collectieve voorzieningen. Met andere woorden, het kan qua concurrentie in de wereld alleen maar naar beneden. En dus krijg je de reden dat populisme opkomt, is omdat men mensen wil aanwijzen die voortaan buiten de economie vallen en buiten de verzorgingsstaat vallen. Want dan redden we het schip nog een beetje. Dus leiderschap, de roep om leiderschap komt voort uit de angst voor verlies van onze rijkdom. En dat is ook logisch. En dat is te laat onderkend door de zittende politiek, dat zie ik ook wel. Maar dat is de reden waarom leiderschap opkomt. En de tweede reden waarom we dus niet voldoende publiek leiderschap hebben in mijn artikel, is A, dat polderpaternalisme. Dus er is een hele groep die met elkaar in binnenkamertjes overlegt en het dan denkt op te kunnen leggen aan 16 miljoen Nederlanders. Ja. Kunnen geen enkel retorisch goed verhaal houden. De laatste deskundige retorische politicus die ik gezien heb was Fortuyn in Rotterdam. Ja. Toen kon je zien wat die kon.
Ja. En dat charisma heeft eigenlijk daarna geen enkele politicus ervaren. Ja. En de roep daarom... Dus de andere reden is dat wij politici en publieke leiders hebben... die het eigenlijk niet weten uit te leggen. Dus die weet diezelfde spanning in de civil society... en die spanning van burgers die onderling elkaar de maat nemen... weten niet te pareren en weten niet een antwoord te formuleren. Even kijken, en dan ga ik nu naar de zaal. Nog één keer, want het verhaal van Fortuyn kennen we. Charismatisch en zo. Ja. Maar je hebt twee andere mensen ook genoemd, zijn voorgangers. Ja. En daar was ik op een zo bescheiden... Ik was er wel een beetje verbaasd over. Hé, Fortuyn in dat rijtje. Wie waren de twee anderen? De twee andere leiders, Nederlandse leiders die je noemt. Van nou, Fortuyn bevindt zich in die lijn. Ja. Volgens mij had je het over Drees. Nee, dat zat niet in mijn... Nee? Nee. Nee. Kan iemand mij het goede boek geven? Fortuyn zelf. Ja. Ja. Nee, maar oké. Okay. Ja, oké. Okay. Nee, het komt goed. Het, nee, komt het goede goed. Nieuws voor, ja, voor ons, als je tegen populisme bent, is dat er dus geen enkele opvolger is opgestaan voor Fortuyn. Nee, geen opvolger, dus nee. Maar wie waren de voorgangers? Maar de angst voor het verlies van welvaart en collectieve voorzieningen zit heel diep bij en zit ten dele ook reëel. Dat is ook de reden dat ik terecht vind dat de denk dus opkomt. Want je ziet de reële sociaal-economische verschillen tussen groeperingen echt toenemen. En arme wijken zitten wat dat betreft echt slechter in elkaar qua economie dan, ja, rijke wijken. Nou, jullie hebben al, als het goed is, een beetje een idee waar deze mensen min of meer voor staan. En dan gaan we ongeveer, ja, vragen op. En jullie weten allemaal wat een vraag betekent, hè? Dus het is gewoon met zo'n vraagteken, dus niet in een stelling en aan het einde vraagteken plaatsen. Daar hebben zij te veel voor gestudeerd, daar trappen zij niet in. Gewoon een vraag. Ja, ik neem aan dat jullie bekend zijn met het burgerschapstijl model van Motivation. 8 stijlen en daarbinnen nog 4 groepen. Hoe kijken jullie daar tegenaan? Want dat zijn toch redelijk onderscheidende stijlen die moeilijk op één hoop te gooien zijn. Even kijken, voor de volledigheid. Ik heb het toevallig jaren geleden daarin een beetje verdiept van Motivation. Ja. Je had postmaterialistische burgers. Ja. En dat waren dus de mensen die zowel bij Lidl boodschappen deden als bij VPRO gids hadden. Weet je, dat soort ellendige dwarsverbanden van Motivation. Dus de vraag is, hoe zie je, is dat helder voor jullie, dat, ja, verhaal? Ja? Wil iemand daarop reageren? Ja. Ja, ik ken dat soort indelingen. Er zijn er meer dan alleen Motivation. Wereldwijd zijn er heel veel trouwens. En het interessante is dat het er eigenlijk steeds minder toe doet. Dus wat je ziet met de moderne technologie, ICT-technologie, platforms, internet. Dat eigenlijk allerlei groepen elkaar gaan weten te vinden op een issue. En op iets wat ze dwars zit. En dat gaat dwars door dit soort categorieën heen. Dus als er in de wijk iets gebeurt wat ze niet zint, weten ze zich te organiseren. Ik heb een aantal lezingen gehouden bij de NAM. En de NAM heeft inmiddels 200.000 Nederlanders georganiseerd tegenover zich. Dat is wel een punt. En dat hoort bij die nieuwe technologie. En die 200.000 Noord-Nederlanders vallen in alle categorieën van Motivation. Ja. Maar ze hebben niet interessant, want ze zijn tegen de NAM. Ja. En ze pakken elke hoogleraar die ze daar hebben gekocht voor een rapportje, halen ze onderuit met 5 nieuwe hoogleraren. Ja. Even kijken, dat is een mooi punt. Martin, had jij volgens mij iets? Nou, over Motivation weet ik niet veel. Maar ik kan wel iets zeggen tegen Steven in. Gaat goed. Het interessante is, ik werk voor de krant vaak samen met Josse de Voogd. En dat is een jongen die maakt politieke landkaarten. En die weet hele interessante variabelen aan elkaar te knopen in de motivatie van mensen om te stemmen. Ja. En die doet ook rare optellingen. Bijvoorbeeld dan telt hij de kiezers van de PVV op bij de kiezers van de SP. En dan kijkt hij naar hoe de Nederlandse kaart eruit ziet. Ja. En dan blijkt bijvoorbeeld, tot mijn grote verrassing, dat de politieke kaart van nu heel erg lijkt op de Vrede van Münster. Dat was in 1648. Die hele nieuwe verdelingen van bevolkingsgroepen,
Dat geloof ik wel. En ik geloof ook wel dat groepen elkaar op een hele nieuwe manier weten te vinden op onderwerpen. Ja. Ja. Maar tegelijkertijd, en dat is het fascinerende ook wat betreft de vraag van Gabriel, is dat er dus ook lijnen teruglopen, juist op het gebied van mentaliteit. Hè, daar gaat het mentality model over. Die nog steeds honderden jaren later actueel zijn. En ik maakte net een grapje over waar ik geboren was en hoe ver ik het geschopt had in mijn 61 jaar. Namelijk 15 kilometer van waar mijn moeder woonde. Ook daar is onderzoek naar gedaan. En ik denk dat de gemiddelde Nederlander op een afstand van 31 kilometer van zijn geboortehuis woont. Met andere woorden, we moeten ook niet overschatten wat er allemaal aan fluiditeit en verandering gaande is. Want er is ook heel veel continuïteit. Ja. En waar is je vader geboren? In Alkmaar. Dat is 25 kilometer, dus het is allemaal dichtbij. Dus je bent echt heel sociaal mobiel, ben jij. Zeker. Even kijken, ik zag nog een vraag daar. En ik hou zelf de microfoon vast, hè, even voor de duidelijkheid. Even kijken, ik kom naar je testen. Ja. Ik kom even terug op de discriminatie. Die wordt in mijn optiek veel te veel geclaimd door de allochtonen. Met het excuus dat ze daardoor niet kunnen bereiken wat ze willen bereiken. Ik ben ondernemer geweest en ik heb honderden mensen aangenomen en meegewerkt. En ik moet zeggen, ik discrimineerde wat af. Want ik kreeg mensen binnen op basis van uiterlijk kan je al discrimineren. Op basis van taalgebruik, waar kom je vandaan? Op basis van achtergrond. Er wordt zelden over gesproken, maar we doen er allemaal aan mee. Of tenminste, ik denk dat, laat ik niet voor iedereen spreken, spreek voor mijn buurt. Maar ik denk dat dat gewoon in ons zit. Als je al een Amsterdammer en een Rotterdammer hoort tegen elkaar. Ik wilde dat toch maar even zeggen en dan wilde ik nog één opmerking plaatsen. Ik koester een prachtig boekje uit 1582, de Akte van Verlating. En dat is een schoonheid, een intellectuele schoonheid. En ik vind dat een beetje het begin van het humane denken van de Nederlander. En dat heeft buiten alle zaken die we dan helemaal niet goed hebben gedaan, toch altijd tot op heden doorgewerkt. Even kijken, voelt u zich ook wel eens, heeft u zich wel eens gediscrimineerd gevoeld? Nee, gelukkig niet. Ja. Nee, dat is wel heel grappig, want ik ben bang dat dat is het verschil misschien met allochtonen. Die voelen zich wel eens gediscrimineerd. Maar we hebben hier wel een aardig kernpunt te pakken op het eind. Obama wilde de Akte van Verlatingen zien. Ja. Want die wist dat het de grondwet van Amerika daar vandaan komt. Ja. Wij zijn zo stom geweest om naar de nachtwacht te zeulen en daar foto's te maken. Ja. Dus die hele optie dat Rembrandt minder belangrijk is dan de Akte van Verlatingen. Ja. Als je conservatieve mensen aan het werk laat, dan kiezen ze voor Rembrandt. Ja. En dus in die zin vind ik dit wel een mooi voorbeeld dat we dus onze eigen identiteit eigenlijk niet eens doorhebben. Ja, ja. Maar ik wil nog even iets over de discriminatie. Discriminatie, komt, dat vind ik wel belangrijk. Kijk, het punt is. Wanneer is wordt gezien, we discrimineren constant. Dat is onderdeel van hoe wij naar onszelf en de anderen kijken. Ja. Maar sommige vormen van discriminatie hebben lange termijn gevolgen voor iemands ontwikkeling. Ja. En als we kijken naar beelden in Nederland en als je kijkt naar hoe over de bepaalde mensen met een bepaalde achtergrond gekeken wordt, dan is er verschil van vormen van discriminatie aan de mate van discriminatie. En omdat cultuurverschil in Nederland ontzettend op een gefixeerde manier ook toegepast wordt, cultuur is een kader van duiding geworden voor mensen om alles ook als discriminatie te ervaren. Dus in die zin is dat ook een vorm van, want als je met botte mensen te maken krijgt, dan denk je meteen, ik word gediscrimineerd op mijn cultuur. Het hoeft niet zo te zijn, maar dat is de kader die we met elkaar vormgegeven hebben. En het is een duiding van verschillen die constant naar voren komt. Dit is wel een mooi voorbeeld waar het klem zit tussen onze moraliteit en ons gedrag.
Dus ik ben erg voorstander dat we anoniem gaan solliciteren. Omdat we ons gedrag is discriminerend. En Nederlanders hebben dus de neiging zichzelf zo goed te vinden dat ze ontkennen dat ze discrimineren. En we hebben dus meegemaakt in de cultuursector dat als je solliciteerde bij een orkest en achter een schermpje ging voorspelen, viool, drum, saxofoon, dan werd je ongeacht je uiterlijk op je kwaliteit als muzikus uitgekozen. En daar zaten ineens dus allemaal andere types dan de bekende witte mensen. En we zien dus dat we discrimineren. En op de verkeerde dingen. En ik zeg al, ik ben er dus voor dat we anoniem gaan solliciteren, maar het is typisch Nederlands om dat niet te willen, want daar zijn we te goed voor. Oké. Maar mag, okay, ik, duidelijk, mag ja. ik ook nog iets? Nou, ja, zeker. Maar. Heb je iets gemist? Zeker. Oké, Peter, dat ga je me vertellen, wat ik miste. Met... Nou, ik probeer aan te sluiten bij wat Gabriel net vertelde. Hè. Wat is belangrijk in de Nederlandse identiteit? Ja. Dat is de normaliteit, hè? De norm. Hij had het hele tijd over een norm. Ja. Hè? Wij stellen een norm, we stellen elkaar graag de norm. Dat betekent dat we allemaal aan de regeltjes moeten voldoen. Dat betekent ook dat als jij niet aan de regeltjes voldoet op een of andere manier, maakt niet uit welke, dat je er snel uit ligt. Ja. Dus het moet je ook niet verbazen dat er wordt gediscrimineerd. En het tweede is dat ik denk dat, hè, we hebben het hier nu... redelijk probleemloos over die identiteit, dat is heel prettig. Ja. Maar ik denk dat bij elk land of cultuur, daar speelt natuurlijk dat fenomeen van een norm. Van dit vinden wij normaal. Ja. Dus ik zit mij wel serieus af te vragen of wij in Nederland nou zo geweldig veel meer discrimineren dan elders. En dat geloof ik eerlijk gezegd helemaal niet. Oh nee, dat kan ik je echt verzekeren, Martin. Ja, echt, ik heb gezien hoe wij in Iran Afghaanse vluchtelingen behandelden. Echt, dat wil je echt niet weten. Maar daar is een verschil. En dat is het interessante verschil tussen expliciete vormen van discriminatie aan impliciete vormen van uitsluiting. Dat eigenlijk uitsluiting gebeurt met de beste bedoelingen. En dat is wel typisch Nederlands. Ja. Dat wij eigenlijk helemaal niet de bedoeling hebben de anderen uitsluiten, maar het effect is wel uitsluiten. Ja, dat is het mooie van discriminatie op uiterlijk of geloof of wat dan ook. Er is geen enkel land waarschijnlijk ter wereld dat zich niet daaraan schuldig maakt. Dat kan ik je echt verzekeren. Maar Nederlanders zijn dus in staat om dat te ontkennen. Ja. Dat is we hebben net iemand gezien die het wel heeft gezegd, maar beschouwd als een schrale troost. Dat is nog niet zo leuk, maar dat is wel een, durf te zeggen, een feitelijkheid. Hele dapper. Ik heb een vraag. Yes, eigenlijk. Fijn, hè? Ja, ja. Ik vraag me namelijk altijd af of zeg maar als je identiteit als de identiteitscirkel ziet, of de meeste Nederlanders, ik heb het wel de afgelopen 30 jaar zien veranderen, denk ik, niet dat deel van hun identiteit normalitair redelijk klein maken in als ik het vergelijk met Fransen of Engelsen of dat Italianen. Ja, dankjewel, Sono Italiani. Ik denk altijd, liever maken we dat een beetje klein. Ja. Weet je, mag ik even iets daarop aanvullen? Weet je, van, wij vinden het helemaal niet raar dat Italianen heel trots zijn op hun, weet je, van dat zijn de Italianen, dat zijn de Duitsers, of de Fransen, dit en dat. Maar bij de grens, zeg maar, Roosendaal, zeg maar, Maastricht, dan gebeurt er iets, dan zijn wij niet meer, weet je wel, we maken onszelf heel klein, weet je, we zijn dat niet allemaal. Ik herken dat helemaal niet. Ja, je bent een trotse Hollander. Nederlanders zijn in het buitenland juist heel trots op hoe het hier geregeld is. En ze geloven daarbij in de mythes van de politiek. Dus ze denken dat we ons pensioen goed geregeld hebben, onze zorg goed geregeld hebben. Dat is allemaal niet waar. En dat houden ze dan vervolgens Italianen voor. Ik geloof wel in die mythes van de politiek. Dat merk je ook als Nederlanders corruptie tegenkomen. Je hebt je punt gemaakt. Jij hebt je ook dus je punt. Een mythisch idee over zichzelf. Oké, jij hebt je punt gemaakt. Jij hebt je ook een punt gemaakt. Dan wil ik van jou weten, hoe zie jij het letterlijk in het midden van die twee? Ja, maar ik heb al iets over gezegd. Hè, dat eigenlijk zit er een paradox in dat idee van Nederlanderschap. Aan de ene kant zijn wij trots dat we Gietsland zijn. Dat is het idee, wij zijn beter. En we hebben het beter geregeld dan vele andere landen. Of het mythe is of niet, geloven we het. Maar aan de andere kant... dan wil je niet
zeggen dat je trots bent. Wil je het kei houden. Ja. Trots zijn is nationalistisch, het is te nationalistisch. Daar wil je in ieder geval als intellectueel Nederland niet mee geassocieerd worden. Nee, nee. Maar we dus hebben toch gewoon een aantal dingen hier goed geregeld. Sorry hoor. Ja. Maar het kan zo zijn. Ja. Maar het idee dat wij het idee is sterker dan wat het werkelijk is. Je mag je niet daarop voor laten staan. Ik laat me daarop voorstellen. Ja. Mag je een voorbeeld geven? Wat mij heel erg toen ik naar En dan Nederland heb kwam. Ik nog één vraag. Ja. En daarna gaan we het een beetje afronden, dit gedeelte. Hollandse stiptijden. Maar waarom zeg ik dat het geloof misschien sterker is dan de werkelijkheid? Is dat toen ik naar Nederland kwam, wij in Iran, wij hebben revolutie meegemaakt. Ja. En ik ben opgegroeid in een systeem en in een familie. Ja. Waarin kritisch zijn betekent eigenlijk anti-regel zijn. Dus ik ben eigenlijk in mijn opvoeding altijd gezegd, wat het regel is, doen we niet. Ja. Wat er wettelijk is, doen we niet. Altijd tegenin gaan. Rebellie was een hele sterke onderdeel van mijn identiteit. Ja. En niet geloven in het systeem, niet geloven in media, niet geloven dat het werkt. Ja. En daarom heb je altijd een anti-verhaal. Ja. Kom ik naar Nederland en ik geloof ook dat best wel veel dingen hier geregeld zijn. Maar het geloof dat het systeem werkt en compleet is nog sterker dan wat het werkt. En dat is precies wat de kritiek op het systeem onmogelijk maakt. Okay. En dat is dus dat wat kritiek onmogelijk maakt? Ja, de zelfreflectie. Dus als je gelooft dat het systeem werkt. Je moet dat interview met Jan Pronk nog eens lezen. Ja, maar over zelfreflectie gesproken. Nou, daar deugt werkelijk helemaal geen hout van. We gaan niet klagen over mensen die er niet bij zijn. Hè? Nee. Nou, bij Jan Pronk mag dat wel. Bij Jan Pronk is overal. Ja. Oké, ik ga nog één vraag. Twee vragen achter elkaar, of drie vragen, en dan is het aan jullie. Oh, oké, vier vragen. Maar kijk, maar is ook zo. Oké, nou, weet je wat we doen? Jullie moeten even aantekening maken. Ik ga vijf vragen achter elkaar ophalen, en dan is het aan jullie wijsheid, hier, pen. Dan is het aan jullie wijsheid om daaruit één te kiezen. Zullen we dat afspreken? Ja? Dus schrijf het op, want meestal ben je geneigd om de laatste vraag te beantwoorden. We komen, oké, begin bij jou. Ja, ik had een vraag aan Halle over die veronderstelde hiërarchische verhouding en de verdediging die daarop uitkomt. Wat kunnen we doen om dat te voorkomen? Waartoe is Nederland op aarde? Vraagteken. Dat weten we nu al. Ja, dat kost, hoeveel kost het boek straks, hè? Dan, als je dat leest, zegt ik heb het gelezen, staat er allemaal in. Elk hoofdstuk. Oké, dat is goed, ja. Even kijken, ik heb daar een vraag. Ik heb een tijdje geleden zelf een boek geschreven, dat kwam in november uit. En dat begon eigenlijk met de vraag, hoe kan het dat een aantal landen in Europa zo verbazend op elkaar lijken? En dan denk ik aan Nederland, Scandinavische landen, Duitsland voor een deel, Zwitserland, helemaal geen water daaromheen. En dan kom ik eigenlijk uit op het idee dat daar mensen wonen die meer dan in andere streken economisch onafhankelijk kunnen zijn. Dus ook hun stem kunnen laten horen. Dus een sterke middenklasse vormen, dus gelijkwaardig, egalitair zijn, dus ook vertrouwen in een overheid kunnen hebben die ze zelf organiseren, et cetera. Dat mis ik in dit verhaal. Oké. Dus even voor de volledigheid, ik ga het even samenvatten. Economie ligt daar ten grondslag. Ja, ik ben bang dat het wel gezegd werd hè, ergens. Hè? It's all about economy. Even kijken, nog één vraag. Hoeveel generaties zijn er nodig om eindelijk te kunnen bepalen dat het wel ook Nederlandse identiteit mag hebben. Ik ben niet in Nederland geboren. Ben jij in Iran geboren? Ja, zoiets, ja. Oké, hoeveel generaties? Het is gewoon een heel duidelijk geval. Weet je, ik wil een getal horen. Hoeveel generaties heb je nodig om te zeggen, jij hoort bij de Nederlandse identiteit? Er was nog één vraag. Jij was het meisje dat Zeeland als verbondenheid had. Ongelooflijk. Hoe komt het dat Nederland zo weinig tradities lijkt te hebben? Dingen die iedereen in het hele land allemaal tezamen doet. Weinig tradities? Ja, hoe komt het dat we zo weinig tradities hebben? Ah, ja. Oh. Ja. Nou, dus, ja, blijkbaar. Ja, vergelijken met Iran bijvoorbeeld. Ja. Ik hoorde trouwens Martin zeg maar net naast de microfoon zeggen, Zwarte Piet, dat is ook een traditie, toch? Of niet? Oké, hebben jullie de vragen?
En dan kies gewoon één vraag wat jou aanspreekt. Nee, maar die andere vraag over hoeveel generaties, weet je wel. Dat is ook een goede. Ik bedoel, ik kan me herinneren, we hadden, weet je wel, minister Gabor, wat was het? Hongaar. Ja, precies, ja. Zoon van Hongaar, ja. En dat heb ik nooit geassocieerd met... Tweede generatie minister. Oké, maar vertel eens. Het is jullie feest. Neem één vraag elke keer. Steven, laten we met jou beginnen. Welke vraag is voor jou? Ja, ik heb nagedacht over die vraag of Noord-Europa het beter voor elkaar heeft dan Steven, de rest van de wereld. Want ik ben de laatste lezingen ben ik veel in het buitenland, juist in Noord-Europa geweest, dus ik heb die wereld ook wel gezien. Voor een deel heeft u natuurlijk een oud punt te pakken, wat al genoemd is, hè, hoe de koppeling is tussen een protestantse religie en kapitalisme. Sorry. Nee, maar u noemde allemaal Zwitserland en Noord-Europa, dus u noemde juist Noord-Europa. Dan is het niet zo'n heftig. Dan wordt het een lastig punt voor mij om te behandelen. Oké. Okay. Ik wou wel die toon, dus dat is wel goed om met elkaar te delen, dat ik denk dat een groot deel van het probleem van het boek en van de titel van Gabriel is geweest, dat wij erg snel trots zijn op Nederland en goed kunnen uitleggen wat Nederland allemaal goed doet als we het moeten uitleggen aan buitenlanders. Daar geven we ook vrij veel op af. Daarom reageerde ik net ook op Italianen. Daar geven we vrij veel op af, en Spanjaarden. Maar de keerzijde is dat als we eenmaal in Nederland zijn en met Nederlanders te maken hebben, dan worden we ineens heel kritisch. Op elkaar, op iedereen, op de politiek, op de sector. En dus we zijn heel venijnig en hard naar elkaar. En we zijn eigenlijk heel trots als we eenmaal in het buitenland zijn. En beide klopt niet. We moeten een beetje in het midden komen. De Golden Middenweg. Ik vraag geven? Mag ik geen reactie hierop geven? Nee. Mag het? Oh, je bent strik, mag. Oké, prima. Welke vraag? De vraag die naar mij gesteld was. Ik denk dat, kijk, het feit dat die hiërarchische lijn blijft bestaan en daarin ook altijd een soort gever- en nemerpositie is, kan alleen doorgaan als we dat vanzelfsprekendheid niet doorbreken. Als wij dus niet reflecteren op die verhouding die eigenlijk helemaal niet op lange termijn van toepassing is. Als mensen generaties, dat is verbinding, generaties in een land wonen en hier geboren zijn, hun kinderen geboren zijn, dan is die hiërarchische lijn klopt niet. Want je bent onderdeel van dit land. En als je dat blijft houden, dan ga je altijd die onderscheid doorzetten aan generaties die hier wonen, gaan nooit hier Nederlander worden. Nou, hoezo? Ja, de vraag was, hoe doorbreken we dat? Nou, dat zeg ik. Je moet erop reflecteren. De vanzelfsprekendheid van die hiërarchische lijn, die eigenlijk heel erg ingebakken is in de beste bedoelingen, die moet je door gesprekken en reflectie daarop doorbreken. Ik ga het woord opzoeken, reflecteren. Reflecteren is heel belangrijk. Ja, precies. Ik ga het even opzoeken wat het betekent. Ik denk dat Halle nog steeds om de hete brein heen draait. Oh, oké. Okay. En ik denk dat het woord heet assimilatie. Want die mevrouw wilde weten in hoeveel generaties je Nederlander, jezelf Nederlander mag noemen. Ja. Waar we de hele avond over hebben, waar zeker Gabriel het over heeft gehad. Ja. Er bestaat dus zoiets als een dominante cultuur. Ja. En dat is allemaal heel moeilijk en impliciet. Ja. En al die codes waar we het over hebben gehad. Maar die is er wel. Maar die is er heel erg. En als jij in één of twee of drie generaties inderdaad wilt zeggen, ik heb de Nederlandse identiteit, dan zul je jezelf dat moeten aanmeten. Ja. Dat klopt niet helemaal. Want als je kijkt, dat is een traditionele assimilatietheorie. Ja. Maar als je kijkt naar Nederland en kijkt naar de superdiversiteit, dat eigenlijk de verhoudingen van tussen dominante cultuur en minderheidsculturen heel erg aan het verschuiven is in grote steden. In Amsterdam, In grote steden. Maar ook, tot de ring. Maar zie je ook bijvoorbeeld, interessant, als je kijkt naar Indische Nederlanders, eerste generatie compleet geassimileerd, tweede generatie begon te vragen, derde generatie gaat terug naar de Indiën, die niet bestaat. Dus daar zie je eigenlijk een omgekeerde benadering. Dus het gaat niet om die richtlijn, dat van een naar andere gaat, maar het gaat om met elkaar het gesprek hebben van wat is Nederlanderschap? Ja. En daarin ook die vanzelfsprekende hiërarchische lijn, dat wij Nederlanders geven aan anderen, en die anderen zijn alleen maar
de giften, okay. Ontvangers. Ja. Die moeten we verhouden, die verhouding moeten veranderen. Ja. En met elkaar het gesprek moeten hebben. Veranderen. Maar, ja. Maar ik heb inderdaad het wel interessant. We hebben ook een illusie meegegeven. De illusie die we dus immigranten en vluchtelingen en tweede generaties hebben meegegeven, is de illusie van de meritocratie. Ja. Dat als jij jou bewijst met een diploma en goed studeert, dan kom jij er. En ik zeg al, mijn gesprekken met Denk hebben ertoe geleid dat ik dat... dat hebben we 20 jaar lang niet gedaan. Ja. Dus we hebben ze wel laten meedoen, maar ze mogen daarna niet meedoen. Oké. Ik ga dit gedeelte een beetje afronden met de laatste opmerking in bijdrage van Halle. In het boek staat ook heel duidelijk van we moeten echt niet alles van de Amerikanen overnemen. Het is echt een ellendige cultuur. Nou, maar één ding kunnen we van hen overnemen. Het verhaal van meritocratie en omgaan met de migranten. En ook van anoniem solliciteren. Staat niet in Halle's bijdrage, maar in Stevens bijdrage staat. Oké, ik ga het een beetje afronden. Blijven jullie hierna nog een beetje hangen als mensen je willen aanspreken, Yes. Ja, oké. Oké, Stefan. Het boek wel signeren. Ja, en het boek natuurlijk signeren, de beste Hollandse traditie. Heren en dames, dank jullie wel. Dank jullie wel. Oké, Art. Zou je alsjeblieft naar voren willen komen? Dat is jouw glas. Oké, Art Verbrugge. Even kijken. Echt zoveel gedaan. Ik ga even gewoon uit het boek even de belangrijkste dingen voor vanavond. Onder andere van de Filosofisch Quintet. Een jaar of bijna 4, 5 gepresenteerd met Clary Polak op de tv. En sociale en culturele filosofie als medefilosofie van de economie bij Centrum Ethos. Spreek je het goed uit? Of? Ja, Ethos. Ethos. Ja, aan de Vrije Universiteit. Ja, aan de Vrije Universiteit. En daarnaast ook medeoprichter en voorzitter van Vereniging Beter Onderwijs Nederland. Ja, dus ik had eigenlijk beneden moeten zitten, maar... Discussie over de universiteiten. Oké, Ad, sowieso... ik wil het met jou hebben over Nederland in Europees verband. Nederlandse identiteit. Hoe verhouden zich tot Europese identiteit? Maar sowieso, even, is er iets van jou bijgevallen, bijgebleven wat we net hoorden? Dat wil ik even benoemen voordat ik mijn eigen verhaal of misschien aansluit op jouw verhaal. Nee, dankjewel. Ja, zeker. Ik denk dat... in ieder geval, dat is ook de strekking van mijn bijdrage, dat je zo'n gesprek over identiteit niet over individuen hoort te voeren, wat mij betreft, maar eerder over instituties en waarbinnen individuen zich op een bepaalde manier kunnen manifesteren. Dus hoe is ons landschap, hoe ziet dat eruit, hoe richten we scholen in, hoe... ziet onze politiek eruit? Hoe ziet ons verenigingsleven eruit? Hoe zien onze bedrijven eruit? En daar komen mensen in terecht. En dan kun je heel lang denken van, oh ja, ik doe het zo. Maar dat is zeg maar, als je het over dominante cultuur hebt, heb je het vooral over dat soort verbanden waarin je functioneert. En dus dat is in ieder geval ook mijn benadering. En ik start dan in mijn boek vanuit het landschap. Ik heb een heel ambivalente verhouding tot Nederland. Ik ben denk ik heel erg een Nederlander, dus ik hou van Nederland. Maar tegelijkertijd heb ik juist ook heel veel moeite met bepaalde aspecten van Nederland. En dat is ook kenmerkend voor een Nederlander. Dus twee Nederlanders in kerk, een derde Nederlander bij kerkscheuring. Dat is dus conformisme, anarchisme, dat hoort bij elkaar. Je hebt ook we krijgen een linkse kerk, zoals Fortuyn terecht opmerkte. Ja. Dus we hebben heel sterk de neiging om heel moralistisch en absolutistisch posities te bekleden. En dat kwam ook in dat debat naar voren. En dat zie je eigenlijk al bij de moderne devotie. Dus in de 13e eeuw, ook een religieuze katholieke beweging. Met Thomas à Kempis als een van de bekende voormannen. Maar je ziet het ook in het plakkaat van Verlatingen. Dat werd zo even genoemd door die meneer. Ja. Eigenlijk in ons volkslied. Hè, dus we breken met de feodale orde. Hè, we hebben wel de koning altijd geëerd. Maar het is natuurlijk onze innerlijke stem, het geweten. Waarin we uiteindelijk breken met die wereldse verhoudingen. En daarin zijn we ook heel belangrijk geworden voor de moderniteit. Maar dat heeft Nederland verenigd in zich, denk ik, ook precies die spanningen van de moraliteit. Een enorme nadruk op de subjectiviteit, wat we dan in de filosofie noemen. En dus de eigen vrijheid, de eigen mening, het eigen gevoel, het eigen morele oordeel. Mm-hmm.
Dus het in de 16e eeuw, eigenlijk in de Unie van Utrecht, de vrijheid van godsdienst is vrijheid van geweten. Dat is onze moeite ook met de katholieken, onder andere. Er zit ook een hele politiek aspect aan, overigens. En dat is ook weer heel dubbel, want met datzelfde geweten gaan wij anderen dus de les lezen. Ja, en dan is het aan God om dat oordeel te vellen, maar mijn dochter gaat niet meer met jouw zoon om. Ja, dus er zit ook in die subjectiviteit zit ook een enorme risico van uitsluiting en van sociale isolatie, zoals we in Nederland ook volop gezien hebben. Ja. En dat is ook, ook mijn dubbele verhouding. Hè? Want ik vind ook de universiteit bijvoorbeeld, zoals die nu weer functioneert, enorm moralistisch. Hè? In de manier waarop ze wordt ingericht, maar ook in het soort regelgeleide gelijkheidsdenken, wat eigenlijk helemaal geen gelijkheid is. Maar ook waar je, zoals in mijn geval, als je er niet helemaal in past, dan ben je ook meteen een moeizaam figuur, om het zo maar te noemen. Ja, maar dat hoort ook weer bij de Nederlandse traditie. Dus dat is ook prima, weet je. Dus dan kom je weer in verzet en dan ga je weer eigen groepjes om je heen verzamelen. En dan word je gepacificeerd. Ja, dan pacificeer je. En dat is ook helemaal niet zo erg, dat je wordt gepacificeerd. Nee. Hè, want het erg is natuurlijk een subjectiviteit die zichzelf verabsoluteert. Die wordt uiteindelijk heel gewelddadig. Ja, ja. Die ziet zichzelf als de absolute maatstaf van de werkelijkheid. Ja. En dus een beetje zo dat schepperen, om dan maar zo'n mooie zeevaartsterm te gebruiken. Ja. Dat kan helemaal geen kwaad. Ja. Jouw stuk ging voor een heel groot gedeelte inderdaad over het landschap, onze verhouding tot het water. Ja. En echt de mooie dingen zoals omgaan met zee, die twee dingen met zich meebrengt. Ja. Avontuur en een religieus vertrouwen. En dat het ook zich later vertaalt in onze omgang met onze leiders. Het is allemaal gevaarlijk, echt het water aan toestanden. Maar we komen er wel. We luisteren naar die kapitein Het komt goed. En we moeten vertrouwen hebben, hè? Dat rare begrip, dus dat vertrouwen. Ik heb gekozen om inderdaad vanuit mijn eigen achtergrond te schrijven. Waar stond je wieg? Zeeuws-Vlaanderen. Zeeuws-Vlaanderen, dus, dat is Zeeland. Hè? Zeeland, dus ik heb ook echt vanuit Zeeland geschreven. Ik heb nog nooit zo'n tekst eerder geschreven, maar het leek me goed om dat te doen. En je verbondenheid? Want dat heb je niet bij Zeeland aangegeven. Ja, maar dat is zo vanzelfsprekend dat ik hem niet eens heb neergezet, denk ik. Maar ik ben wel, geaard in Leiden inmiddels. Dat heeft wel wat. Heb je maar één plek aangegeven? Nee, ook Zuid-Afrika. Daar heb ik een bijzondere band mee opgebouwd afgelopen 10 jaar eigenlijk. Maar ik ben inmiddels ook daar gasthoogleraar in Bloemfontein. En ik kom rond ongelooflijk graag. Oké, maar duidelijk, dat is een heel andere ruimte. En tegelijkertijd herken je ook daar iets van het Nederlandse, gek genoeg. Ik snap het helemaal. Nou wil ik naar het punt... Ook de narigheid, hè? Nou wil ik naar het punt van onze identiteit, Nederlanderschap, in Europees verband. Ja. Ja, kijk, ik denk dat Europa is een onvermijdelijk en ook noodzakelijk institutionele omgeving. En ik heb me altijd zorgen gemaakt al in tijd van... Institutioneel? Je hebt het niet over een culturele omgeving? Nee, institutionele omgeving. Dus daar begin ik mee. Oké, duidelijk. Dus waarom? Omdat het heeft te maken met macht. Het heeft te maken met bescherming. Het heeft te maken met hoe je gemeenschappelijk als Europa bepaalde, laten we zeggen, waarden in stand wil houden. En een van die waarden is, denk ik, diversiteit. Dus Europa staat voor mij altijd in dienst van de nationale staten. En daarmee ook van de verschillen die daar binnen bestaan. Ja. Dat is door Europa niet altijd zelf als haar missie gezien. Ja. Zeker ook niet door de elite. Maar ik denk dat je, als we kijken naar wat er nu gebeurt en de spanningen binnen Europa, doen we er verstandig aan om... Ik heb in 2004 een tijd van onbehagen over de vorming van Europa geschreven. Dat deed ik als Europeaan. Ik ben ook in de traditie van de filosofie zeer met Europa vertrouwd. De Duitse filosofie, de Deense filosofie, de Franse filosofie. En ik vind dat mooi dat we die diversiteit hebben. En dat Nederland daarbinnen ook weer een eigen plek in kan nemen. En ik denk dat een van de risico's is van Europa dat die diversiteit door een te sterke nadruk op economie en de vrije markt eigenlijk uitholt.
En ik denk dat de euro, en dat heb ik ook al eerder gezegd, dat de euro wat dat betreft ook een zwaard van Damocles is boven de Europese Unie en ook boven de Europese vreedzaamheid. Als je kijkt hoe we met de Griekse schuldencrisis zijn omgegaan, dan vind ik dat zeer onrustbarend. En ik denk dat we wat dat betreft ook voorzichtig moeten zijn met hoe de toekomst eruit zal zien. Want ik vermoed dat er nog een schuldencrisis die nog vele malen serieuzer en dieper gaat in aantocht is. En daarmee ook Europa weer onder druk gaat zetten. Ja. Trouwens, over een beetje vooruitkijken naar economie. Een van de andere auteurs in het boek, middels een interview, die zegt ook als we naar de tendensen kijken in de economie, staat ons binnenkort, als je gewoon naar de tendens kijkt, staat ons binnenkort weer een enorme neergang te wachten. Maar ja, nog één keer terug naar jou. Hè. Ja. Je zegt, wanneer we de vraag stellen, waartoe Nederland op aarde is, moeten we ons rekenschap natuurlijk geven van processen als globalisering en virtualisering die de huidige wereld kenmerken. Ja. Dus globalisering en virtualisering. En dan wil ik nog één keer kijken, staan deze twee, moeten we wat onze identiteit betreft, jij zegt rekenschap geven, maar ik ben zo vrij geweest om te denken, we moeten wel een beetje vooruitkijken. Ja, nee, ja? Zeker. Het is een alarmerend ding, weet je. Die twee dingen kunnen ons een beetje onderuit schoppen. Ja, nee, absoluut. Dus als ik bijvoorbeeld over de economische ontwikkeling heb, nou, je ziet al wat er nu gebeurt. Neem de Brexit en de verkiezing van Trump. Beide zijn onlosmakelijk verbonden met globalisering. Dus dat leidt ook tot allerlei tegenreacties. Maar hoe kan ik daar als Nederlander of import-Nederlander daar last van hebben? Kijk, je hebt er natuurlijk last van op het moment dat je in Groot-Brittannië woont, om maar een voorbeeld te noemen. Dus dan onderga je meteen die beslissingen wat dat voor gevolg heeft. Die snappen de Nederlanders. Kijk, ik geef die voorbeelden om duidelijk te maken dat, waar Gabriel eigenlijk ook al op wees, dat nationale sentiment wat wij in Nederland eigenlijk altijd redelijk hebben weten te temperen vanwege ons, ik kan wel zeggen, sterkere religieuze inslag. Hè? Dus wij hebben altijd, in Nederland was je eerst protestant of katholiek en eigenlijk gereformeerde of artikel zus en zo. Of oud gereformeerd, en dan was je Nederlander. Die identiteit werd in de generatie van mijn ouders heel sterk religieus ervaren. Echt, en daar hoorde het vaderland ook bij. Dat was wel in die volgorde. Want de rest was toch eigenlijk een beetje op een dwaalspoor gekomen. Je bent echt de eerste van wie ik dat hoor, weet je dat? Meen je dat? Ja, echt absoluut. Weet je, echt, ik bedoel, ik ken die geschiedenis, maar ja, op deze manier, zo had ik gezegd, je hebt eerst je geloof en de je Nederlanderschap. Ja. Ja. Nee, dat, ja, is, dat, hoort, precies, bij die, dat, ja, hoort bij die subjectivering, ja, maakt overal. Ja. En daarmee dus ook die kritische verhouding ten aanzien van, laten we zeggen, te centralistische opvattingen. Tot in de jaren 60 is onze verzorgingsstaat bestond nagenoeg niet. Aantje stemde destijds in de ARP tegen de bijstand. Dat vond hij niet de taak van de overheid. Dus we hadden heel veel georganiseerd op decentraal niveau vanuit de zuilen. Dat deden mensen zelf allemaal. Halley terecht op wijst, is ook wel een post-zuilenverschijnsel, waarin die moraliteit eigenlijk heel erg, laten we zeggen, werd opgeblazen als een nieuw ideaal, waarin we plotseling behept waren met, laten we ook zeggen, de achtergestelden. Mm-hmm. In een heel andere zin dan dat in het zuilentijdperk. Het zuilentijdperk was ook veel meer discipline. Mensen moeten zelf werken, je moet ze opvoeden, zodat ze het idee van zielige mensen helpen, dat is van later. Ja, ja. Even kijken. Dat is een nieuwe religie geworden op een bepaalde manier. Ja. Even kijken, ik kom even naar u toe, anders kunnen mensen daar of thuis. Even kijken, ik kom even zo en ik hou de microfoon vast. Als je naar de schilderkunst kijkt, dan zie je juist heel typisch Nederlands al die regenten die voor de armen mooi zitten. Dat is waar. Ik refereer een beetje aan het boek van Simon Schama, waar hij begint met die. Dus het idee was ook, je moet mensen zorgen. Dus we helpen ze wel, maar wel op zo'n manier dat je ze tucht, de bekende tuchthuizen, Amsterdamse tuchthuizen, zodat ze uiteindelijk hun eigen wateren onder controle krijgen, om het zo maar te noemen. Ja. Maar goed, dus even de. Ja, ik
Nee, zeker. Nee, dus het is even voor de duidelijkheid. Het ging hier al om een bepaald type verzorging. Ja, ja. Institutionalisering van eigenlijk, verzorging. En eigenlijk zwak maken door en in plaats van een norm op te leggen. Waardoor je... Ja, even tot slot. Dan gaan we even eindigen met de man die wij begonnen zijn, namelijk de schrijver of de samensteller zelf. Wat heeft de avond hem gebracht? En het is echt heel kort, hij gaat echt alleen maar vertellen wat hij heeft opgeschreven tijdens de avond. Maar ik wil één ding van jou weten. Het verhaal van vroeger was het zo, eerst je geloof en daarna je Nederlanderschap. En ik kan me voorstellen dat het bij jou en misschien bij heel veel andere mensen het anders gaat. Als je weer van die grote etiketten, grote eenheden kan pakken. Nederlanderschap, Amsterdammer, Europeaan, wereldburger of wat dan ook. In welke volgorde zou je ons nu kunnen definiëren als Nederlander? Als Nederlander? Ja. Ja, nee, maar goed, ik heb zelf ook wel een verandering ondergaan. Ik denk dat het soort nationalisme zoals dat de laatste decennia eigenlijk is opgekomen, dat een vrij nieuw verschijnsel is. Ja. Dus dat in deze vorm. Ja. Precies omdat we dus die kerk niet hebben. En dus het wordt ook heel ongedefinieerd, vind ik zelf. Ja. Soms ook een beetje tegencultuurachtig. En dat vind ik een gevaar. En wat het denk ik de bedoeling van dit boek onder andere is, is dat je in plaats van zegt, nou, Nederlander is, dat is niet islam, of dat is niet religie, of dat is... Ik denk dat het een hele onvruchtbare benadering is. Overigens, de anderen ook, hè. Islam is niet die kut Nederlanders. Dat is allemaal... Heel veel negatie eigenlijk, wat het niet is. Dat is allemaal negatief. En dat is wel een heel gevaarlijke dynamiek, niet alleen in Nederland, maar mondiaal. Hè. Dus abstracte identiteiten, ook op internet en dan allemaal naar elkaar schelden. Mijn bijdrage, maar dat is verscheiden en ook die van Gabriel, probeer je ergens toch een soort taal te geven waarin, punt 1, je verstaanbaar maakt voor anderen hoe je vanuit die geschiedenis naar het heden zou kunnen kijken. Ook hoe dat voor, wat jij nu zegt voor... Bijvoorbeeld voor mensen met een migratieachtergrond, denk ik dat zo'n stuk van mij over zelfs Zeeland kan verhelderend zijn. Omdat het je als je alleen maar Nederland kent vanaf de jaren 70 Amsterdam, dan is dat, dit is een andere wereld. Dan mis je heel veel nuances. Ja. Dus, ik heb gezegd, wat ik zelf interessant vind, is dat we een land zijn waarin we proberen stromen in goede banen te leiden. En daar zie ik dus, dat is die stoffelijkheid van Gabriel, die begrijp ik meer als die dynamiek. En dat is niet alleen de waterstromen en de rivieren, en eb en vloed. Maar ik denk dat het ook van oudsher al kapitaalstromen zijn geweest. Dus we hebben iets met die dynamische werkelijkheid en dat zo letterlijk in goede banen proberen te leiden. Dus ik heb ook bepaalde processen geschetst. En bijvoorbeeld als we het hebben over de opkomst van de cyberspace. En dan denk ik dat wij wel eens een... En dat merk je ook. We zijn meteen alweer een verdeelpunt. Hè. Ik vind het ook zo mooi. Ik kom op Schiphol. Dus ik kijk heel erg naar die ruimtes. Ja. Dat is wat me interesseert. Ja. Dus ik kom op Schiphol, net uit Zuid-Afrika. En dat valt me iedere keer weer op, gewoon hoe we dus die enorme mensenmassa hadden. Ja. En dat hoor je ook in Zuid-Afrika. Oh, Schiphol. Ja. Dat is echt, en dat is dus kennelijk die vormgeving van ruimtes. Ja. Dat zie je zelfs in ons voetbalspel. Een vormgeving van ruimte is een Nederlandse kunst. En dat is ook mooi. Hè? Dat is, daar mag je best een beetje trots op zijn. Ja. Je moet ook wel zien dat onder andere ook kan betekenen dat verstikkende ruimtes kunnen worden. Dus die ruimte, af en toe moeten de ramen worden opengezet. Ja. Ja. En dat is, maar ja, ook daar zeg ik weer, dat is het mooie ook weer bij de Nederlander. Je ziet dus ook in die buurten, institutioneel, niet alleen dat mensen voor hun eigen tuintje zorgen, die neiging tot op steeds, ga maar eens naar een Vinex-wijk. Maar ook, ik had onlangs een paar vrienden uit, wie zei dat ook alweer, Scandinavië had ik op bezoek. Ja. En die zei, ja, we gaan in Nederland, ja, gaan we leuk, we gaan weer wandelen. Ik zei, wat ga je dan doen? Ja, dat is zo gek hier, joh. Al die mensen zitten met die ramen open hier, dan lopen we langs de... En dat zegt natuurlijk heel veel. Hè? Dus zelfs onze hoeren staan in de ramen. Hè? Dus dat is een soort... Dus dat binnen-buiten, dat gekke spel van binnen en buiten, dat is ook iets...
En daar hoort dus die eerlijkheid, of dat eeuwige gevecht met schijnheiligheid. De Nederlander zegt, die heeft een enorme hekel aan schijnheiligheid. Ja. Is ook vaak weer schijnheilig. En, nou, maar nou, dat zijn allemaal dingen en die zie ik gewoon ruimtelijk. Zeg maar heel sterk naar voren komen. Ja. En dat zijn dingen waar je... dus ik zeg al, onze open ramen, dat is Facebook af aan de letteren. Dat is dus een vorm van intimiteits... ik schrijf het ook in mijn boek op. Het is een soort van intimiteitsopenheid. En wanneer we het bijvoorbeeld hebben over ontwikkeling... Dus waartoe is Nederland op aarde? Nou, maar één ding... Dus als we bijvoorbeeld hebben over... we hebben ook een vrij scherp publiek debat. Hè? Dat is helder. Ook over de integratiekwestie. Dat is niet alleen maar een nadeel. Ja. Maar ook bijvoorbeeld waar het gaat om kwesties als leven en dood. Het vermogen dat wij hebben om hele gevoelige zaken... eigenlijk tot een publieke discussie te maken... Ja. Ja, en die in sommige culturen echt, ik kan niet over praten en helemaal niet zeggen. Ja. Dit en dat. Terwijl wij, en ik denk dat, ook als je kijkt naar de ontwikkeling van moderne technologie, dat het heel erg hard nodig is om over dat soort vitale thema's ook gesprekken te hebben. En daar hebben wij denk ik ook wel een traditie in. Dus dat is een van de dingen waar ik denk ook, die zijn ook met het oog op de toekomst nog steeds heel relevant. Ad, ik kan jullie, om jullie nog een keer enthousiast te maken voor dit boek en vooral zeker voor zijn hoofdstuk, echt aan het eind van zijn hoofdstuk, dus tot slot, dan heeft hij echt de fantastische vragen, ineens al die dingen over cultuur en land en water, en dan werpt hij de volgende vraag op: waartoe zijn pensioenfondsen op aarde? Hoe je daartoe komt, echt fantastisch. Maar hij kan het, volgens mij ben je de enige die zo kan beginnen en zo kan eindigen met zo'n heel rare vraag. Zijn pensioenfondsen op aarde, hebben ze ook een nut van buiten, van boven? Ja. Blijkbaar wel. Maar Ad, ontzettend dank voor je aanwezigheid, van je bijdrage. Dank je wel, Ad van Burg. Oké. Ja, zoals ik zei, ik ga afsluiten met de man met wie wij begonnen zijn. En hierna blijft hij sowieso even bij. Dus mochten jullie het boek willen kopen, door allerlei omstandigheden, dan het boek kan je vanavond wel kopen. En de betaling daarvan, dan moeten we even onderling goed afstemmen met elkaar en hoe dat gaat. Ja, dat klinkt weer als een soort Midden-Oosten van we gaan het onderling onder de tafel. Nee, maar pinautomaat is er niet bij. Dus we moeten even kijken hoe we dat genoemd. Maar dat horen jullie zo meteen. Dus als jullie het boek en signeersessie willen meemaken. Maar, Gabriel, wat heeft de avond jou gebracht? Ja, het optreden van Ad, dat ga ik natuurlijk daar ga ik omheen, want dat laat zich niet becommentariëren. Maar wat daaraan vooraf ging, dat vraagt wel om een zeker commentaar. De paneldiscussie die inderdaad volgens goed Nederlands gebruik fel was en prima, heel goed. Ik heb daar wel een aantal gedachten over gekregen. Ik begin eigenlijk met die merkwaardige uitspraak die je gewoon echt, zeker in de jaren 90 en ook, eigenlijk nog wel hoort van mensen, namelijk, ja, andere landen zijn heel nationalistisch. Wij niet. Hè? Mind you, wij niet. Hoezo niet nationalistisch, hè? Dat is heel merkwaardig. Dat is een soort nationalisme in het kwadraat, wat Nederlanders inderdaad oprecht menen van, ja, dat is een soort kwaal waar wij niet aan lijden. Dan heb je toch even niet goed nagedacht over wat je zelf zegt en wat je bent. Daar zitten we dus mee, hè? Met die paradoxale trots, zal ik maar zeggen. Trots op niet trots zijn. En die paradoxen die kwamen in dat panelgesprek van de Dingen echt op vele punten terug. Hè? Dus Halle zei het al heel erg, ja, je moet je verkopen, maar niet te veel. Hè? Ja. Heel, echt heel veel plezier. Ja. Je zit in een polder, maar het is wel paternalistisch. Ja. Hè, hoe kan dat? Polder is plak en dat is verticaal. Hoe krijg je het bij elkaar? Ja, ga door. Hè? Ja. We voelen ons te goed voor dingen, maar eigenlijk voelen we ons heel slecht. Zie Pronk. Hè? Ja. Hoezo? Te goed en te slecht? Wat zijn we nou eigenlijk? Het is allemaal goed bedoeld, die opvang, maar het pakt slecht uit. Ja. Eigenlijk kwam er voor de pauze een hele reeks van paradoxen langs, waarvan je zegt, ja, wat is het nou? En nou is het aardige met een paradox natuurlijk, in het gewoon leven is dat een handigheidje om de tegenstander vast te praten, maar eigenlijk is een paradox dat je twee dingen, die staan naast elkaar en die lijken elkaar uit te sluiten. En nou is dus de vraag, sluiten die elkaar inderdaad uit of hoort dat bij ons?
En dan stel ik voor dat we eens eventjes naar Nederland kijken. Inderdaad, zoals antropologen gewend zijn te doen, als naar een stam. We hebben hier een vreemde stam in die polder. Wij komen van buiten. En wij gaan daar gewoon zo nuchter mogelijk naar kijken. Wat doen ze zoal? En wat zeggen ze? Wat vinden ze van elkaar? En we proberen geen oordeel te hebben. Mm-hmm. We gaan gewoon kijken wat ze doen en zeggen. En hoe ze zichzelf zien en wat hun symboliek is. En we proberen dat eventjes. En dan stellen we vast dat deze stam geen haartje beter en geen haartje slechter is dan al die andere stammen die ik al eens heb gezien. Inderdaad, er is discriminatie in Nederland. Maar godzijdank ook in Iran en trouwens in Zuid-Afrika ook. Waar niet? Hè? Dus natuurlijk discrimineren wij. Ja, zeker. Hè? En zo zijn er nog heel veel dingen die je aan die stam kunt opmerken, die eigenlijk heel menselijk zijn of heel normaal zijn of bij een modern land horen. En toch is er een probleempje mee. Kijk, het probleem is eigenlijk dat wij van onszelf vinden in Nederland dat we graag eerlijk zijn. En dat komt ook uit heel veel enquêtes. Eerlijkheid staat als deugd echt bovenaan. Dat was in midden van de 20e eeuw al zo. Dat hebben ze vele malen mensen nog steeds zo. Als je ouders vraagt wat vind je een deugd die je kinderen moet geven. Nederland zegt altijd eerlijkheid. Dat is die behoefte dat je innerlijk en je uiterlijk dat min of meer samenvalt. Dat je niet schijnheilig bent. Dat vinden we echt heel belangrijk. Maar nou komt de vraag. Zijn wij in Nederland echt eerlijk geweest over onze nationale identiteit? En daarop is mijn antwoord, helaas niet. Daar vallen wij door de mand. Want wij doen alsof wij heel open zijn. En wat blijkt, dat in de praktijk, inderdaad op het gewone alledaagse leven, zijn allerlei codes die je moet kennen om eraan mee te kunnen doen. En ken je ze niet, wij zeggen niks, maar je valt er wel uit. Ja. Overigens is dat ook een ervaring die ik privé heb, dus ik weet wat er over gaat. Ik heb op die kaart laten getekend, hè, dus ik ben geboren, nou, bijna in België, de rand van Nederland. Dus ik kijk echt naar Nederland met loensend, met één oog hou ik enorm van dit land, maar mijn andere oog is heel kritisch, hè, want ik weet dat je er nooit echt bij hoort. En was bij jullie thuis ook stiptheid ook een belangrijk punt? Stiptheid is een belangrijk punt, maar ik snap het in het eindebeeld, ik zal het kort houden. Oké. Waarom is nou, dus die eerlijkheid is een raar iets. Eigenlijk zijn wij niet zo eerlijk als we willen zijn. En waarom is dat nou een probleem? Komt tot een afsluiting, ja. Hè? Ja. Dat is een probleem vanwege de argument dat die meneer heeft. Die had een boek over. Was u dat die een boek heeft geschreven? Nou, over Zwitserland. Kijk, ja, Zwitserland, Denemarken, Scandinavië en nog een aantal moderne landen. Mijn these is de volgende: hoe meer mobiliteit, dus hoe meer verkeer, hoe moderner, hoe meer noodzaak het is om moreel. Ik zou bijna zeggen om moralistisch te zijn, maar dat zal ik niet zeggen, maar om de moraliteit hoog te houden en om de middenklasse moraal te onderhouden. Dus in een land met veel moraliteit heb je eerlijke mensen nodig. Een land wat veel mobiliteit is en wat niet eerlijk is, roept problemen over zich af. Dus, als Nederland, en uit ons boek blijkt dat Nederland tot die top behoort, tot de meest mobiele landen van de wereld behoort, in elk opzicht, ruimtelijk, economisch, mentaal, qua internet. Als wij zo'n druk, vloeibaar, mobiel land zijn, dan dwingt dat ons om in de onderlinge omgang zo eerlijk mogelijk te zijn. En dat betekent in het dossier van de migranten, dat je van meet af aan zegt, zo proberen wij het hier te doen. U bent welkom, maar doet u dan mee. Ja. Overigens geldt dat niet alleen voor migranten, dat geldt voor alle andere mensen in Nederland, want lage opgeleide en trouwens ook veel mensen in die lieden hebben er ook een probleem mee. En nu kom ik tot slot. Ons boek is niet een poging om te moraliseren, maar om te tonen, dat is iets anders, hè, om te tonen wat Nederland is. Leest u het zelf, dan ziet u dat en kunt u me instemmen of niet meer instemmen. Maar niet om te zeggen van zo moet het, maar om te zeggen dit zijn wij volgens ons, dit is ons verhaal. En om concepten en taal aan te reiken, zodat we het er ook eens een keer over kunnen hebben. Want het merkwaardige is dat we het eigenlijk nooit hebben gehad over de Nederlandse identiteit, terwijl die zowel voor migranten als voor onszelf en wellicht ook voor het buitenland van enorm belang is. Mooi gesproken, Gabriel. Dankjewel. Blijf even zitten. Maar, nou, ik wil het toch eindigen met de man gewoon hier naast ons. Dank jullie allemaal voor jullie aanwezigheid, lief publiek, en voor jullie participatie. We hebben, zoals ik zei, zometeen een boekverkoop en signeersessie. En de panelleden, Steven. Dank jullie ook voor jullie bijdrage aan deze avond. Die is een samenwerking tussen Pakhuizen Zwijgen en Uitgeverij Boom. Dat gezegd hebben, dan wens ik jullie een heel fijn verblijf in dit paradoxale land. En als jullie denken, nou, dat beviel me enigszins. Misschien vinden jullie deze programma's ook die vrij snel hier gaan spelen komende dagen.
Misschien vinden jullie dat ook interessant. Probeer te kijken, goed te kijken. Oké, dit. En daarmee de programmamakers daar. Jullie ontzettend dank voor het samenstellen van deze avond.